Gaat de Vivaldi-regering na 1 jaar kibbelen ten onder of herstelt de begroting de eenheid? We praten met 2 vicepremiers. Werd van de week bewezen dat 2 ministers de PFOS-vervuiling wilden doodzwijgen. We debatteren met 4 Vlaamse parlementsleden. 3000 betogers tegen de wolven in Limburg, wanneer mens en natuur botsen. Maar alles is uiteraard koers vandaag. Het moet de dag worden van Wout van Aert op het WK. Goedemorgen. Dat waren beelden van bij de start in Antwerpen een half uurtje geleden. We gaan later in de uitzending naar Leuven, waar de aankomst ligt van dit WK. En daar staat Maarten van Gramberen voor ons klaar met ex-wereldkampioen Johan Museeuw. Inderdaad. We gaan het hier hebben over de politiek uiteraard. 2 vicepremiers zitten hier elkaar. Wessel van Quickenborne voor Open VLD en Peter de Sutter voor Groen. Gaan jullie de koers volgen vandaag? Ja, na dit gesprek ga ik ook naar Leuven. Ja? Ja, absoluut. Als minister of ook als fietsliefhebber? Als allebei. Ik volg de koers. Ik fiets zelf vaak op Zwift, dus niet altijd... Virtueel. Ja, omdat dat veel flexibeler is voor mij om dat te doen. Maar ik woon in de Vlaamse Ardennen, dus dan ben je met de koers getrouwd. Hè. Ja. Ben jij met de koers getrouwd? U met de koers getrouwd? Ik denk dat ik de enige politicus ben die straks niet naar Leuven gaat. Maar ik zit op een communie van een neefje van mij, maar ik zal het wel volgen via de... Okay. Ik denk de familie via de GSM sowieso kent dat. Als het spannend wordt, dan gaan we... Of als er gesprekken wat te lang beginnen te doen. Oké. Okay. Maar u zit hier uiteraard om het over politiek te hebben, zoals gezegd. Hè, want volgende week, 1 oktober, blaast de Vivaldi-regering 1 kaarsje uit. Maar of er veel zal gefeest worden, dat is de vraag. Want morgen starten de begrotingsonderhandelingen. Moeilijke onderhandelingen, want de coronamaatregelen hebben die beputten gemaakt. En de jongste weken leek Vivaldi vooral een kibbelkabinet. Samenwerken, dat is wat we in ons land nodig hebben. Samenwerken. Dat is wat deze ploeg wil. Le PS n'est pas tout seul au gouvernement. Et donc, il y a 6 autres partis. Ik vind de afstandelijke toon van Meirem heel raar. Meneer Rousseau, oké, dat is goed. Dat zal een houding zijn die je moet aannemen. Als meneer Boucher aan zijn kuisvrouw wil uitleggen dat zij meer RSZ-bijdrage betaalt dan de voetballers die miljoenen verdient, be my guest. Tout d'abord, je voudrais dire à Vincent van Petegem que je n'ai pas de femme de ménage. De Vlamingen, die moeten uw voorstellen niet. Zelfs niet de Vlamingen in uw eigen regering. Wisten we dat op voorhand dat we daar veel miserie mee gingen hebben? Dat is hoe dat is. Ik stel mij even goed vragen bij een aantal partijvoorzitters die ook interviews geven over allerlei zaken die wij graag aan de tafel willen gaan bespreken. Liberalen. Ja. Quand on fait des débats, la seule chose qui les intéresse, c'est kibbel kabinet. Ja, daarmee is de term gevallen natuurlijk. Hè. 1 jaar Vivaldi, is dat inderdaad iets om te vieren? Of is het toch niet een beetje, zoals de vorige regering, ook aan het verworden tot een kibbelkabinet? Ik denk, je moet opletten als je zelf viert. Hè, maar als je kijkt voorbije jaar, om toch eventjes terug te blikken. Corona, wat mij toch opvalt, is daadkracht. Ik denk dat we de voorbije jaren hebben bewezen, niet alleen de federale, maar de andere regering, dat we in een moeilijk complex land toch in staat zijn geweest om... corona te bestrijden, ziekenhuizen te verwaren van overbelasting, goede vaccinatie, ook economisch, als je kijkt hoe we er nu voor staan. Dat werd voorspeld, bepaald ogenblik, dat meer dan 100.000 bedrijven gingen failliet gaan, 300.000 jobs gingen verloren gaan. Is al bij maar al misschien was corona inderdaad een beetje de lijm dat alles vasthield, houdt. Is die niet aan het afbrokkelen? We hebben ook andere dossiers gedaan. En van in het begin effectenrekening tax, moeilijk dossier, loonakkoord, de bedrijfswagens, fiscaliteit enzovoort. Dat heeft niks met corona te maken. En dat is toch ook iedere keer gelukt. Ik denk dat dit eerste jaar ons ook toegelaten heeft om als ploeg elkaar te leren kennen, te vertrouwen. En dat we dus nu wel klaar zijn om de moeilijke dossiers aan te pakken. Ja. En dat is nodig, want er zijn veel moeilijke dossiers. De ideologische verschillen komen ook weer naar boven. PS lanceert elke dag voorstellen die dan bekritiseerd worden in Vlaanderen enzovoort. U stond vandaag ook in de Zondag en u voorspelt een hete herfst, politieke herfst, en u zegt het is money time.
Ja, het is een belangrijke week uiteraard. We gaan naar een begroting. Het is de eerste keer in 4 jaar tijd dat we een begroting gaan maken. De regering is gevallen, de N-VA is weggelopen. Nu, voor de eerste keer gaan we een begroting maken die ook het kader vastlegt voor de komende 2-3 jaar. Dus dat betekent dat we inderdaad beslissingen gaan moeten nemen. Dus dat is normaal dat er nu partijvoorzitters zijn die met een aantal voorstellen komen. Wat voor mij telt, is het resultaat. En ik heb er alle vertrouwen in dat met het regeerakkoord dat er is, dat we er in staat gaan zijn om 7 partijen tot oplossingen te brengen. Dus ik denk eerlijk gezegd dat het voorspel dat nu gespeeld wordt met een aantal ideeën, dat behoort eigenlijk klassiek gezien bij een begroting. Maar met een tekort van 4% voorspeld voor volgend jaar is niet min, hè? Ja, uiteraard. En het is een ernstige oefening. Het zal geen oefening zijn van een aantal miljoenen. Het zal enkele miljarden zijn die we gaan moeten vinden in inkomsten, in uitgaven, zoals de regering altijd doet. En ook met een aantal belangrijke hervormingen. Voor ons is het belangrijk dat, en dat is de grootste uitdaging, dat namelijk dat een arbeidsmarkt in brand staat. In Vlaanderen, als je werkgevers ziet, bedrijven ziet, zelfstandig, men zoekt volk, men zoekt mensen. Ja. Dus dat daar een oplossing voor vinden, dat is voor ons ook de kern van de discussie. Nu, u zegt inderdaad, we zijn aan het vooroplopen. Iedereen lanceert een beetje zijn ideeën. We weten ook al waar blijkbaar dan de VLD naartoe streeft. Hè, want staatssecretaris voor begroting, Eva de Bleker, heeft gezegd, we willen 3 miljard besparen. Verslikte u zich in uw kopje thee toen u dat las in de krant? Ja, dat illustreert wat Vincent net zegt, positioneringen voor het eigenlijke debat. Dat is wel iemand van uw regering. Het vertrouwen was enorm gegroeid. Natuurlijk, maar nog andere regeringspartijen hebben al ballonnetjes laten opgaan en zich gepositioneerd. Dat betekent dat het gesprek rond de tafel zal gevoerd worden. Maar die 3 miljard, is dat een cijfer dat u kunt volgen? Voor ons is dat te veel. Hè. We denken dat er een evenwicht zal moeten zijn tussen waar we gaan besparen en ook waar we gaan investeren. En het monitoringcomité heeft ons daar nu iets meer ruimte gegeven. Dat is een goede zaak. Zowel aan de kant van degenen die meer willen investeren als degenen die willen besparen. Ik sluit mij ook aan bij wat Vincent gezegd heeft rond hervormingen. Ik denk dat het bijzonder belangrijk is dat we niet alleen maar kijken naar waar halen we geld en waar geven we het uit, maar ook hoe kunnen we de zaken efficiënter laten verlopen. Ja, andere Vincent van Petegem zat hier vorige week en die had het over 1,5 miljard. Ik denk dat dat realistischer is dan 3 miljard. Hè. We zullen zien. Maakt ook deel uit van de onderhandeling die dus morgen start. We hebben afgesproken om een vaste inspanning te doen. Hè. De 0,2% die staat in het regeerakkoord. Dat is 1 miljard. Hè? Is 1 PS wil het daarbij houden. Ja. Wat daar bovenop gaat komen, zal onderhandeld moeten worden. Maar wat voor ons heel belangrijk is, is dat er voldoende investeringsmarge ook is. Naast wat Europa ons al gegeven heeft, zullen we vanuit de verschillende overheden, maar ook federaal, een inspanning moeten doen richting transitie. Dat is absoluut belangrijk. 1,5 miljard. Ik zei het al, Paul Magnet zegt 1 miljard is voldoende. U zegt in de zondag, hè, we gaan naar miljarden moeten zoeken. Dus meer dan 1 miljard. Hè. Miljarden is een meervoud. Weet je, het evenwicht ligt altijd in het midden. Hè. Dat is altijd zo. Ik bedoel, dit is zoals elke coalitie, dit is een centrumcoalitie. Dus 1,5 miljard, dat is het midden. Maar er zijn verschillende cijfers die genoemd worden. Er is ook nog een ander element. Als je nieuw beleid wil voeren, bijkomende middelen wil uitgeven, zoals Peter dat zegt, dan moet je ook middelen voor vinden om dat te kunnen financieren. Dus de waarheid zal in het midden liggen. Het belangrijkste is wel dat er op een ernstige manier aan begroting wordt gedaan. Dus ik heb het ook gezegd, de kern moet op een geloofwaardige manier gebeuren. Als gezegd, we gaan daar zoveel vinden, moet dat ook effectief gerealiseerd worden. Want de tijd van te zeggen van, we gaan het wat ballonnetjes opladen en we zien waar we komen, die kans hebben we niet meer. U zegt, het moet ernstig gevoerd worden over de besparingen dan toch ook. Hè? Want er zal toch ergens geld moeten gezocht worden. Paul Magnet, u allen wel bekend, voorzitter van de PS, die was gisteren toch wat strijdvaardiger op dat vlak. Certains à droite reviennent déjà avec le retour de l'austérité, reviennent déjà avec maintenant c'est fini. On a dû faire des grandes dépenses pour lutter contre le Covid, mais on va revenir à la normale. Ce serait une erreur majeure. Een erreur majeur om nu sterk te gaan besparen. Daar staat u dan aan het begin van uw onderhandeling. Ja, maar luister, dat is natuurlijk een taal van een voorzitter in Wallonië. Ik begrijp dat, ook wel opgegaan. Van de grootste partij in de regering. De peilingen ook. Maar luister, niemand vraagt dat we vandaag gaan hakken in de sociale zekerheid, dat we in de pensioenen gaan snoeien en besparen. Niemand vraagt dat ook. Wat we gaan doen, is wat de Vlaamse regering trouwens dit weekend heeft gedaan, lijn per lijn kijken waar dat je het efficiënter, waar dat je het beter kunt doen. Dus terug de kaasschaaf. Nee. De kaasschaaf wil zeggen dat je lineair doet. Nee, wat we willen doen, is heel puntsgewijs gaan kijken. Kun je dingen efficiënter doen in bepaalde departementen? In de sociale zekerheid, dat is een grote massa geld, maar ook in de overheidsdepartementen. Ook in de sociale zekerheid. Maar bedoel, je kunt bijvoorbeeld, als je vraagt aan overheidsinstellingen om een inspanning te doen, 1,11%, dat is geen wat we gaan doen. Dan kun je ook vragen aan de instellingen die de uitkeringen doen, voor het ziekenfonds, om ook een inspanning te doen. Dus als iedereen dat doet, als je die kleine beetjes optelt, die lijnen met elkaar vermenigvuldigt of optelt, dan kom je er wel. Dus het geld van de ziekenfondsen, dat... Maar de betere werking van ziekenfondsen...
tijd dat iedereen digitaliseert, dat je minder met papier werkt, die inspanning vraagt en zorgen dat er iets tegenover staat. Ik denk dat dat ja, misschien is. Daar dan even toch op ingaan. Dat is een voorstel wat Vincent nu lanceert. Wij denken dat dat een gevaarlijk voorstel is, omdat de ziekenfondsen, de organismen die de uitbetalingen doen, toch wel al heel veel hebben moeten bespaard. Dus u ziet al meteen een onderwerp van discussie, dus ik sluit mij niet aan bij dit voorstel. Er zijn natuurlijk andere manieren om inderdaad te gaan besparen. U weet dat wij elk jaar vanuit het federale 13 miljard subsidies geven aan fossiele brandstoffen. Het Hanse verhaal wat eigenlijk past in de energietransitie, de groene transitie, waar we ook afspraken rond gemaakt hebben in het regeerakkoord. De -55%. Ik denk dat we het grote verhaal moeten bekijken. Ja, hoe ziet u dat dan concreet, die subsidies voor fossiele brandstoffen? Wat kan er weg? Wel, alles wat op dit moment eigenlijk de fossiele brandstoffen subsidieert en in stand houdt, terwijl het eigenlijk naar hernieuwbare energie moet gaan. Maar er zijn voorbeelden genoeg te noemen. Hè. Er is al eentje genoemd ook in de media. Dat is de professionele diesel bijvoorbeeld, die gesubsidieerd wordt. Er zijn er heel wat andere. Opnieuw, dit gaan we op tafel leggen waar het hoort om die onderhandelingen te doen. Krijgt dat niet de factuur weer naar omhoog te stuwen? Ja, je moet ook zien dat er een alternatief is. Hè. Bijvoorbeeld in de discussie rond elektriciteitsprijzen. Allee, eigenlijk is elektriciteit dus de energievorm van de toekomst. We gaan naar elektrificatie. Dus we moeten af van het gas op termijn, af van de olie. En we moeten zorgen dat de elektriciteitsfactuur dat die betaalbaar is. Dus ik ben persoonlijk, mijn partij ook, voor een shift waarbij dat je zegt dat je bepaalde fossielen wat duurder maakt en dat je elektriciteit wat goedkoper maakt. Dat is hetgeen wat we moeten doen. En af van gas, dus ook af van... Maar op termijn natuurlijk. We gaan dat niet van vandaag op morgen doen. Maar je moet geleidelijk aan wel die stappen zetten. Zoals we bijvoorbeeld met de bedrijfswagens hebben gedaan. We hebben gezegd, niet van vandaag op morgen, we nemen ook de auto niet af. Maar we gaan auto's elektrificeren vanaf 2026. En dat is een goede hervorming. We zitten eigenlijk al onmiddellijk in het thema klimaat. En Paul Magnette, de PS alweer, die hadden gisteren een congres over ecosocialisme. Ze komen een beetje op uw terrein, denk ik. En hij had een concreet voorstel om het openbaar vervoer, en dan met name de NMBS, gratis te maken. Oui, c'est pour ça que j'ai proposé la gratuité totale à terme de la SNCB. Ça coûterait 700 millions d'euros. Alors on dit 700 millions d'euros, mais c'est impayable. Bon, c'est pas si impayable que ça, hein. Ja, mevrouw de Sutter, gratis treinen, het is sociaal en het is ook goed voor het klimaat, want het haalt auto's van de baan. Ja, maar wij vragen ons af of dit de beste maatregel is. Het verhaal van gratis hebben we in het verleden nog meegemaakt. Wij denken dat we moeten inzetten op infrastructuur, op de dienstverlening, zorgen dat de treinen beter rijden. Ik bedoel, als de kritiek op het openbaar vervoer vandaag vooral bestaat uit verbindingen die niet goed zijn, denk aan de Brusselse doorgang bijvoorbeeld met de trein, of de stiptijd, of de late of vroege treinen enzovoort, daar moeten we op inzetten. Dus... Door het gratis te maken ga je niet per se mensen meer in de trein krijgen. We moeten dit... Dat is misschien een stukje van het verhaal om voor bepaalde groepen bijvoorbeeld de kostprijs van het openbaar vervoer te verminderen. Daar zitten zeker goede ideeën in. Maar in de eerste plaats moet er geïnvesteerd worden. Dat gaan we al doen. Ja. 365 miljoen in het spoor zal Gilles Quinet al gaan investeren. Voilà. Dus dat is bijzonder belangrijk. Ja. Ik denk dat het geld vooral daar moet naartoe gaan, eerder dan op dit moment met het treinverkeer zoals het nu is, dit gratis te maken. En voor Open VLD, gratis treinen? Maar ik denk dat je moet op dit moment realistisch zijn. Je moet een tekort terugdringen. Je moet zorgen dat de schuld dat die onder controle blijft. Nu grote beloftes gaan. Allee, stel dat de liberaal... Hij zegt wel op termijn. Ja, maar allee, nu moet zeggen aan de mensen, we gaan een grote belastingsverlaging doen, wat we als partij graag zouden willen. Daar zijn nu niet de centen voor. Dus nieuwe grote uitgavenplannen van honderden miljoenen euro's extra. Hij zegt dat het simpel is. Hè? Hij zegt ja, die effectenrekeningtax die zit nu op 0,15%. Laat dat stijgen naar 0,5%. Dat is nog niks. En het is betaald. Ja, maar allee, ondertussen die effectentax die we heel snel hebben ingevoerd, brengt bijna een half miljard euro op. Ja, dus zeker hij zegt het inkomsten. Kan nog veel meer opleveren. Ja, oké, maar zeker inkomsten. Er wordt betaald ook mensen die zo die effecten hebben. Mensen met een pensioen en dat. Dus allee, dat moet je toch in rekening nemen. Maar is het bespreekbaar om dat te verhogen? Allee, eerlijk gezegd, de prioriteit bij de NMBS vandaag is stiptijd. Zorgen dat er voldoende frequentie is. Zorgen dat er mensen ook kunnen zitten, dat er comfort is. Dat is hetgeen wat de mensen van de NMBS vragen. En als je bijvoorbeeld... Er is een idee om bijvoorbeeld voor flexwerkers ook flexibele abonnementen te voorzien voor een NMBS. Mm-hmm. Dat is voor ons bespreekbaar. Dat ja, maar de effectentax totale... verhogen, de effectentax verhogen. Maar we hebben die nog maar net ingevoerd. We hebben die ingevoerd. Voor ons was dat geen evidente beslissing. Zorgt voor een serieuze inkomst aan de kant van de overheid. Dat is een inspanning die we doen.
nu plotseling zeggen, we gaan die... Je moet wel opletten. Maar gaan er nieuwe inspanningen ook gevraagd worden? Er gaan inspanningen gevraagd worden. Welke dan wel? Op accijns en op BTW. Dat zijn de klassiekers die we altijd doen. Bij de uitgaven gaan we ook moeten bepaalde besparingen doen. Dat is essentieel. Maar even belangrijk is zorgen dat ons land klaar staat voor... Ik heb gesproken over de arbeidsmarkt. Cruciaal. Als je vandaag mensen hebt, dan een heel grote groep mensen die niet aan de slag is. Mensen die werkloos zijn, arbeidsongeschikten. Dat is heel veel talent die daar aanwezig is. Als je dat kunt koppelen aan die vele vacatures die er zeker in Vlaanderen zijn, dat is volgens mij de essentie van datgene. Want als je dat doet, gaat één, mensen een toekomst geven. En twee, hoe meer mensen ook werken, hoe beter ook voor onze sociale zekerheid. Is het dan een goed idee om, zoals ook de PS voorstelt, mensen die zelf ontslag nemen, toch een werkloosheidsvergoeding te geven? Ja, ik ging zeggen, laat ons ook wachten op de grote fiscale hervorming, hè, die mogelijkheden gaat creëren als antwoord op uw vraag van daarnet. Ik denk dat dat heel belangrijk is, dat we misschien andere accenten gaan leggen. Maar dat helpt nog niks voor deze begroting. Nee, voor deze week, voor de begroting inderdaad niet. Het voorstel Dermagne heeft, wat uitgelekt is, zoals u weet, is natuurlijk één van hele vele voorstellen die hij op tafel heeft gelegd. Ik denk dat het belangrijk is om na te kijken ook hoe dat loopbanen kwalitatief beter kunnen worden. We zien dat de werkzaamheidsgraad naar omhoog goed moet, maar dat de werkbaarheidsgraad eigenlijk naar beneden aan het gaan is. We hebben nooit meer burn-outs en uitval gehad dan nu. Mochten we daar inderdaad mensen terug naar de arbeidsmarkt brengen, dat zou al een hele grote winst zijn. Dat is ook iets wat u geen goed idee vindt. Ja, wel, in een groter pakket aan maatregelen, mensen meer flexibiliteit geven om inderdaad keuzes te maken. Je weet wat er nu gebeurt, is mensen die het niet meer zien zitten in een bepaalde job, ofwel vragen ze om ontslag, ofwel gaan ze in ziekteverlof. Dat is natuurlijk een veel slechter alternatief. Maar u zei het ook daarnet al, er zijn inderdaad ook een groep mensen die geen job hebben. Er zijn jobs tekort. We lazen het ook nog in de kranten gisteren. Te weinig mensen voor kinderopvang, te weinig poetshulp, dergelijke meer. Ook dat zat in het pakket van meneer Dermagne. Namelijk maken die knelpuntberoepen aantrekkelijker door hoger loon en minder lange arbeidsduur. Zijn dat dan dingen die wel bespreekbaar zijn? Om iedereen aan de slag te krijgen? Flexibiliteit is belangrijk. We hebben geleerd uit corona dat mensen inderdaad veel meer hun arbeidstijd zelf organiseren. Een deel thuiswerken, een deel op kantoor werken. Meer flexibiliteit geven. Bedrijven daar zelf over laten beslissen. Maar de knelpuntberoepen meer loon geven? Well, we zitten sowieso, als het gaat over lonen, zitten we met de index, zitten we ook met de wet van 96. Dat moeten we respecteren. Als men daar één element uithaalt, heb je een hele discussie die terug losbarst. Wat voor ons belangrijk is dat we zorgen dat mensen dat perspectief krijgen om die jobs te kunnen invullen. En er zijn vandaag heel veel vacatures. Wat mij altijd toch belangrijk vindt, zeker in de provincie als West-Vlaanderen, waar ik vandaan kom, heel veel krapt op die arbeidsmarkt. Ja, we liggen tegen Wallonië, tegen Enegouwen, waar de werkloosheid 15-20% is. Er moet toch een match mogelijk zijn, een grote deal mogelijk zijn tussen de verschillende ministers van Werk, Hilde Kreviets in Vlaanderen, in Wallonië, om te zeggen dat die twee moeten die wat, met elkaar. Moeten die wat vaker ook verplicht worden, zoals meneer Boucher zei? Verplicht, goed. Als mensen echt niet willen, moeten verplicht worden. In de eerste plaats moeten we zorgen dat mensen aangemoedigd worden om dat te doen. Mensen over die taal gaan zo krijgen. Want dat is de match die we moeten maken. Ja, ik wil een ander voorbeeld geven van maatregelen die we misschien moeten favoriseren bij Bpost, een bedrijf wat ik goed ken. Gaat men gewoon jonge mensen gaan zoeken, zelf een opleiding geven en in dat bedrijf te werk stellen. Er zijn projecten rond digitalisering. Molengiek is zo'n heel mooi project. En zijn er nog heel wat andere waar men jongeren die eigenlijk verloren voor de arbeidsmarkt worden genoemd, gaat oppikken, een opleiding heeft en dan als IT-experte aan de bedrijven aanbiedt. We moeten veel creatiever zijn in die oplossingen die de mismatch op de arbeidsmarkt eigenlijk met zich meebrengen en misschien out of the box denken. Mevrouw De Sutter, mogen we het over de kerncentrales hebben? Kernenergie, u bent de minister die een paar maanden geleden in de krant zei de Groenen zullen de partij zijn die de kernuitstap zullen realiseren. Gaan de laatste dicht in 2025? Dat is een titel op een Hans interview wat veel zo meer nuance bevat. Zo gaat het. Voilà. U moet weten dat in 2003 die kernuitstap beslist is, dat er sindsdien 10 regeringen en 6 ministers eigenlijk niet aan gewerkt hebben en dat we nu een minister hebben die dit gaat uitvoeren. De beslissing die we met z'n allen hebben genomen, die ook in het regeerakkoord onderschreven is. 5 van de 7 gaan sowieso dicht. Hè. Daar is ook geen enkele discussie over. Dus het gaat enkel over 2 kerncentrales waar de kost om ze langer open te houden ook zal gaan oplopen. Waar de beslissing eigenlijk genomen is en waar het vervangmechanisme, het fameuze CRM,
waar heel lang aan gewerkt is, ook vanuit vorige meerderheden en vorige regeerperiode, om de flexibiliteit die nodig is om dat op te vangen, zo tijdelijk en zo weinig als mogelijk, en dus, beslist is. En dus, ook Europa heeft het goedgekeurd. En dus is er eigenlijk, denk ik, weinig twijfel. De veiling is nog lopende. Hè. Die wordt binnenkort afgesloten om die capaciteit te bekomen, die niet alleen uit gascentrales, maar ook uit batterijen zal bestaan. Ja. U weet dat er ook voor de gascentrales criteria zullen vastgelegd worden, zodat die op termijn ook klimaatneutraal gaan moeten zijn, CO2 afvangen enzovoort. Dus ja, en we zitten eigenlijk op schema. En dus? Ja, ik denk dat we op schema zitten om te doen wat in het regeerakkoord staat. Daar staan ook twee voorwaarden bij, die zullen geëvalueerd worden. En wij denken inderdaad dat we op spoor zitten om dat te bereiken. Een van die voorwaarden is dat de energiefactuur niet naar omhoog gaat. Iedereen weet nu al dat ze Nee, het federale gedeelte niet mag stijgen. En enfin, jullie hebben hier vorige week het Hanse debat gehad dat we niet moeten overdoen. Ik denk dat de meerkost van die gascentrales zeer gering zal zijn. En dat we ze sowieso nodig hebben in elk ander scenario ook natuurlijk. Is dat voor u zo evident, ja? Gaat uw partij het aandurven om in deze tijd die boodschap te geven? Maar er zijn twee mogelijkheden, hè. Heel duidelijk. Hè. Ofwel, en twee mogelijkheden, maar het belangrijkste is, één, de bevoorradingszekerheid moet absoluut gegarandeerd zijn. En twee, dat moet betaalbaar blijven voor gezinnen, maar ook voor bedrijven. Dus voor ons is het belangrijk dat tegelijkertijd, in november, als we de beslissing nemen, dat ook de energienorm wordt vastgelegd voor bedrijven, dat die concurrentie verzekerd is. Maar oké, je hebt twee mogelijkheden. En ik ben daar eigenlijk heel nuchter in. Voor mij is dat een zaak van pure wiskunde. Ofwel lukt dat en die veiling die nu loopt tot eind deze maand brengt voldoende resultaat met zich mee. Er zijn voldoende aanbieders van alternatieven en er is bevoorradingszekerheid en de prijzen blijven onder controle. Dan kunnen we die stap zetten. Ofwel lukt dat niet, dan moet daar heel nuchter in zijn. En ook daar heeft Gun heel correct gezegd van als het niet lukt, als die criteria niet vervuld zijn, dan gaan we ze eventueel toch verlengen. Dus die beslissing gaan we nemen in november. En we kijken daar heel nuchter naar, niet ideologisch, want het debat over kernenergie is, laten we eerlijk zijn, een heel beperkt deel geworden van ons energiedebat. Maar kunnen we ze nog verlengen? Want je hoort toch altijd zeggen vanuit NG Electrabel, het is toch al sowieso te laat. Als het moet, kunnen ze verlengd worden. We hebben ook heel bewust in het regeerakkoord gezegd dat we ten laatste eind dit jaar die beslissing zullen nemen. Het gaat over horizon 2025, zoals je weet. Maar, oké, ik zeg, de twee pistes worden bekeken. Eigenlijk zeggen we allebei... Zit Ecolo op dezelfde lijn? Want jullie zitten sinds gisteren in eenzelfde huis. Ja. Vorige week was er op RTL ook een debat met een jong Ecolo-kamerlid die heel ferm zei, in 2025 is alles dicht. Ja, dus omdat we ervan uitgaan dat dit gaat lukken. Maar eigenlijk hebben we allebei net hetzelfde gezegd. Wij gaan het regeerakkoord uitvoeren. Daar is lang over onderhandeld. Hij is daar minder emotioneel over. Beuze, laat maar liggen, toch? Ik ben daar helemaal niet emotioneel over, maar gevoeliger liggen. Ja, dat was hem voor laat ons... het blauw-blauw hebben. Nee, maar akkoord. En dat, ik denk dat dat toch geen geheim is, dat in de regeringsonderhandelingen Ecolo en Groen dit in het regeerakkoord hebben ingeschreven en dat we daar een akkoord rond gevonden hebben. Ik bedoel, we kunnen het regeerakkoord ontrafelen en er alles gaan uithalen waar andere partijen belang aan hechten en dat nu gaan in vraag stellen. Maar zo werkt een regeerakkoord natuurlijk niet. Wij gaan dit uitvoeren zoals het is opgeschreven en daar zijn twee voorwaarden. Die evaluatie gebeurt heel binnenkort en dan is dat dossier van de baan. Wat ik me nu nog wel afvraag is, we hebben al een paar voorstellen overlopen. Die kwamen van meneer Magnet, meneer Van Petegem. Maar wat gaat u naar de tafel brengen voor die begrotingsbesprekingen? Wel, kan er bij justitie iets gevonden of bent u ook de mondeur de boek? Nee, iedereen doet een inspanning. Maar als je mij nu gaat vragen om ook eens een ballonnetje op te laten. En weet je wat het gevaar is met dat soort ballonnetjes? Men legt de lat zeer hoog. En op het einde van de rit gaan mensen dan er allemaal onder. Het is veel beter om realistisch te zijn. Ik heb het ook gezegd in de zondag, we gaan geen grote revoluties doen. Een regering die grote revoluties belooft, dat komt er niet van. Deze regering zal een regering zijn, niet een kibbelkabinet, maar van stapsgewijze verandering, in de juiste richting. Met zeven partijen, een centrumcoalitie, en dat gaan we doen. En wat we concreet bespreken, doen we rond de tafel. Ik ga daar geen grote verklaring over afleggen. Nochtans, de voorstellen van de PS die we aan jullie hebben voorgelegd, ja, daar voelen jullie weinig tot niks voor. Dat is niet helemaal waar. Hè. We hebben dat genuanceerd. Er zitten goede ideeën in. Maar opnieuw, een effectenrekeningtaxverhoging, zoals meneer Magnet voorstelt, als je dat nu op tafel legt, dan weet je dat dat niet zal gebeuren. Dus dat is niet realistisch. Maar gisteren, en u hebt die toespraak ook gezien van meneer Magnet, heb ik begrepen, hadden zij een congres, Ecosocialisme, waarin hij een zeer offensieve linkse speech heeft gegeven. Mm. Ja, hij heeft ook te kampen met tegenvallende peilingen. De PS zal zich
hard opstellen tijdens die besprekingen? Wel, ik heb uit wat meneer Magnet gezegd heeft begrepen dat het Hanse ecologisch verhaal, de transitie, ja, eigenlijk nu als een harde sociale strijd voelt. Dat voelt het kapitalisme. Ja, en het wordt een sociale strijd. Dat is een PTB natuurlijk. Natuurlijk. Ja. Dus ik lees daar de taal die mij onmiddellijk ook aan het PTB doet denken. Maar ik maak je dat onrustig? Nee. Absoluut niet, omdat dit opnieuw positionering is. Dit is in verband met de peiling, in verband met de positie van de PS in Wallonië. Het feit dat men rond ecosocialisme gaat werken, doet mij dan denken van de socialisten hebben het ecologisme ontdekt. Dat doet me heel veel plezier. Ik heb ook meneer Rousseau vorige week horen zeggen dat klimaat belangrijk is. We hebben dus medestanders. De premier ook, hè? De premier, absoluut. Ja. Maar het feit dat ecologisme en socialisme, of laat ons zeggen dat het ecologische verhaal ook een sociaal verhaal moet zijn. Dat is natuurlijk iets wat wij al 20 jaar zeggen. Het is het een met het ander, want het een zonder het ander kan niet lukken. Dus het is voor mij geen nieuw verhaal. Als u dat hoort, het klimaat, c'est la faute du kapitalisme, maakt u dat dan ongerust? Ik ben een eco-optimist. Ik geloof dat door technologie, en als je ziet wat er nu volop bezig is bij bedrijven, bij consumenten, hoe ze zich nu al aan het aanpassen zijn om die klimaattransitie mogelijk te maken, denk ik dat je optimist moet zijn. Ik ben geen eco-socialist, ben een optimist. En ik ben ook optimist over het feit dat deze regering zal lukken. Hè. Ja. Ik ken de collega... Had u Georges-Louis Boucher onder controle kunnen houden? Georges-Louis Boucher ken ik zeer goed. Hè. Dat is een agent provocateur, zoals men zegt. Zoals u dat vroeger ook een beetje was. Ik herken mij, in, zoals ik vroeger inderdaad was. Ja. Dat is een man met brani, met lef. Ik ken ook zijn dossiers. Maar de soep wordt nooit zo gegeten zoals Georges-Louis ze opdient. Hè. Hij heeft onlangs gezegd, er komt nooit een covid-safe-pas in Wallonië. Nooit. En 2 dagen daarna was hij er al in Wallonië. Dus ook hij legt de lat te hoog en dan zien we meteen dat hij... Dat is misschien een kleine, bescheiden les van iemand die al 22 jaar in de politiek zit. Als je heel grote verandering aankondigt, weet je wat? Als je de lat realistisch legt en raakt erover, zijn de mensen u dankbaar omdat je het resultaat behaalt. Tot slot verwacht u meer leiding van de premier, want er wordt nu wel gezegd en geschreven dat hij wat laat betijen. Ja, nee. Ik wou hier eerst zeggen, Georges-Louis Boucher en Paul Magnet hebben allebei ook heel publiekelijk gezegd, deze regering gaat door tot 2024. En voor de wie zou aan willen van twijfelen. Van de Vlomer wou de PS ja, wel eens ze uitstappen. Hebben dit nu bevestigd, 2024, dat is zo moet het. En de premier? De premier is deze week afwezig geweest en plots wordt dat dan de titel in de krant. Hij was in New York, ons land aan het vertegenwoordigen op de VN. Ja. Ik denk dat hij daar heel goed werk heeft geleverd. Hij is nu terug, morgen gaan we aan tafel en gaan we het echte werk rond de tafel doen. En dat gaat wel lukken. Zij gaan samen met Ecolo in één huis zitten. Hè? PS heeft dat ook gedaan met Vooruit. VLD en MR samen in één huis, dat lijkt mij ook wel boeiend. We gaan 175 jaar liberalisme vieren. Ik ben 22 oktober met een groot feest in Brussel. Maar Egbert en Georges-Louis komen wel goed overeen. Het is wel een verschillende stijl. De een is, denk ik, een beetje zoals ik zei, agent provocateur. Egbert is de man die deze regering heeft mogelijk gemaakt. Hij heeft de architect dus van niet samen deze in één huis gaan hopen? Nee, dat voorlopig niet. Nee. Okay. Maar dus, morgen hard aan de slag, hè? Ja, absoluut. Dank je wel. Ik ben Jochem Messier. Ik ben op de slotdag van het wielerkampioenschap van in Leuven en ik kijk straks vooruit in de 7e dag met Maarten van Gramberen. Mijn naam is Hannelore Hoeman. Ik ben fractieleidster voor Vooruit in het Vlaams parlement. En ik kom straks naar de 7e dag om het te hebben over de vervuiling in Zwijndrecht. Want de Vlaamse regering heeft heel wat uit te leggen waarom ze er niet in slaagt om haar burgers te beschermen. Goedemorgen. Mijn naam is Filip de Winter en ik ben onderweg naar Brussel voor een debat over de staat van Vlaanderen. Ik zal u uitleggen waarom het plan van de Vlaamse regering Vlaamse veerkracht in de praktijk Vlaamse onmacht betekent. Straks in de 7e dag. At least we have something in common, perhaps. Wir schaffen das. Wir schaffen das. Zou Vilvoorde kunnen uitleggen? Dat was de vorige keer al gebeurd. Zij begreep dat heel goed. Herzlichen Dank. Yeah.
Ja, Angela Merkel bijna weg. Goedemorgen, Katrien Matthé. U bent een Duitse journaliste die in Brussel woont en uiteraard uw land ook blijft volgen. Goedemorgen ook, oud-premier Yves Leterme. Als zij Brussel Halle Vilvoorde begreep, was u dan een goede leraar of zij een uitmuntende leerling? Ik weet niet of dat antwoord volledig correspondeerde met de realiteit. Dus laat ons aan de kant schuiven. Oké, we gaan even door over Merkel. Ja, zeker in het begin over Brussel Halle Vilvoorde, dat snap ik maar helemaal. Laten we het inderdaad hebben over Mutti Merkel. 16 jaar bondskanselier, neemt dus afscheid van de Duitse politieke bühne. En vandaag beslissen haar landgenoten over haar opvolger. Bram van de Putten in Berlijn. Goedemorgen. Lopen de Duitsers warm voor deze verkiezingen? Zijn ze allemaal al vlotjes gaan stemmen? Want de stembus is al open sinds 8 uur. Ja, er staat wel wat volk aan de kiesbureaus die we daarnet gepasseerd zijn. En heel veel Duitsers hebben ook al hun stem uitgebracht per brief. Niet onlogisch natuurlijk in coronatijden. En de thema's die de Duitsers wakker houden zijn bijvoorbeeld, ja, het meest logische misschien wel, wie volgt Angela Merkel op? Want die 16 jaar van stabiliteit, die verdwijnen straks. Wie moet het worden? Wie het straks wordt, dat is één van de thema's. Maar er zijn natuurlijk ook inhoudelijke thema's. Bijvoorbeeld, wat met de klimaatverandering? Duitsland is zwaar getroffen ook door de overstromingen van deze zomer. Dat zijn dingen die de mensen bezighouden. Ook de toekomst van de Duitse economie, bijvoorbeeld die automobielindustrie, dat is natuurlijk direct verbonden aan die klimaatverandering. Maar ook pensioenen zijn thema's die mensen bezighouden. En ook de kandidaten zijn trouwens al gaan stemmen. Olaf Scholz bijvoorbeeld van de sociaal-democratische SPD, die heeft daarnet zijn stem uitgebracht. En die komt straks naar hier, naar het hoofdkwartier van de SPD, waar de partij straks zal verzamelen om die verkiezingsresultaten te volgen. Vanaf 6 uur is dat. Ja. Hij ziet er stralend en blinkend uit, ondanks het mondmasker. Hij wordt ook wel getipt als de grootste kanshebber. Ja, inderdaad. En dat is eigenlijk wel een beetje een verrassing, want een paar maanden geleden stond zijn partij nog maar op de 3e plaats met zo'n 15% in de peilingen. Maar sindsdien is hij begonnen aan een steile opmars. En dat komt eigenlijk omdat hij stabiliteit uitstraalt. En stabiliteit, dat is iets wat veel Duitse kiezers wel wensen. Zeker nu Angela Merkel verdwijnt. Hij is trouwens op dit moment minister van Financiën binnen de Duitse regering. En hij straalt vertrouwen uit. En dat is iets wat heel veel Duitse kiezers wel wensen. En ook belangrijk, hij heeft eigenlijk weinig fouten gemaakt in de campagne. En dat kunnen we niet van alle kandidaten zeggen. Nee, inderdaad, want ook daar liep het een beetje fout met de partijgenoten van mevrouw Merkel, Laschet. En nochtans, gisteren heeft Merkel nog geprobeerd om daar toch nog een klein duwtje aan te geven van ja, denk toch goed na op wie u gaat stemmen. Maar voor hem is het toch waarschijnlijk een gereden koers. Ja, het feit dat Merkel in de laatste rechte lijn nog moet bijspringen zegt eigenlijk al alles over de staat van de CDU op dit moment en vooral dan over die campagne van Laschet. De meest pijnlijke uitschuiver was dat hij lachend te zien was op een persconferentie in het rampgebied na de Duitse overstromingen. Heel veel kiezers nemen dat echt wel kwalijk. Er zijn ook nog andere uitspraken die niet altijd even succesvol zijn aangekomen bij het Duitse kiespubliek. En de vraag is natuurlijk, kan hij toch nog in die laatste rechte lijn, kan hij toch nog die eerste partij worden? In het verleden heeft hij al vaak slecht de peilingen gehaald en dan toch nog verkiezingen gewonnen. En wie weet, ja, zijn er toch CDU-kiezers die toch nog komen opdagen en die zich in de peilingen niet lieten horen. Dus het wordt heel spannend. Het wordt heel spannend. Slotvraagje, Bram. Hoe dan ook, hoe de kaarten ook zullen liggen, iedereen zegt wel, het zullen wel hele moeilijke regeringsvormingen worden. Ja, absoluut. Ik denk niet dat Angela Merkel al meteen naar haar buitenverblijf hier buiten Berlijn kan gaan. Ze zal nog eventjes op de winkel moeten passen hier in Berlijn. Want de coalitiegesprekken zullen heel moeilijk verlopen. De kans is groot dat het een regering wordt met 3 partijen. Dat op zich is al uniek in Duitsland. En dan moeten er vooral heel veel verschillen overbrugd worden. Straks als liberalen en groenen bijvoorbeeld samen moeten zitten. Hoe zal dat gaan? En ook SPD en CDU die willen zich duidelijker opstellen. Dus het worden heel spannende coalitiegesprekken. Ze kunnen altijd eens bellen met Alexander De Croo. Die moeten het met 7 doen tegenwoordig. Bram van de Putten, hartelijk dank vanuit Berlijn. Ja, mevrouw Matthé, het wordt inderdaad, als de peilingen bewaarheid worden, het wordt wel speciaal. Hè? Een Belgisch, een Nederlands scenario, een regeringsvorming van maanden. Ik denk niet dat het zo lang gaat duren als in België. Ik denk het, maar je weet nooit. Maar zoals in Nederland misschien? Maar als in Nederland, ja, dat is een ongoing process. Ja. Ik denk dat het wel gaat maanden duren, maar niet... Ik denk of 6-7 maanden gaat het toch gedaan zijn, toch, denk ik. Of kan die oproep van Merkel om toch vooral voor Laschet te stemmen, kan dat nog een verschil maken? Dat is een goede vraag.
Ik denk, Armin Laschet had vooral een probleem dat hij niet bekend was. En het feit dat hij lachte, wat uw collega ook juist zei, maakte eigenlijk dat de mensen die hem voor de eerste keer zagen, hem in een heel negatieve situatie hebben gezet. Slechte eerste indruk. Ja. En dat is niet goed. Alhoewel de CDU in de laatste dagen toch wel een beetje opgehaald had. Dus het is een race, denk ik. Stel nu dat Angela Merkel toch nog eens had meegedaan. Zou het dan wel een gelopen race zijn voor haar partij? Ik denk wel. Ja, want ze heeft toch wel, tijdens de coronacrisis heeft ze toch wel de stabiliteit uitgestraald die de mensen nodig hadden om te verzekerd zijn dat alles goed gaat en dat we het gaan oplossen. Maar zonder Merkel zit het er wel dik in dat de CDU de zoveelste christendemocratische partij is die de dieperik ingaat. Ja, dat is juist. Als de peilingen de juiste richting uitwijzen. Effectief betekent dat een historisch zwaar verlies voor de CDU, wat een... Laat ons zeggen, de sterkhouder is binnen de Europese Volkspartij. Ja, ik kan dat niet ontkennen. Ja. Ja. Hoe was trouwens uw relatie met mevrouw Merkel? Want u bent een van de weinigen hier aan tafel, zo niet de enige die al de eer heeft gehad om haar diep in de ogen te kijken. Maar er zijn politici die dat recenter hebben gedaan dan ikzelf. Hè. Maar dus ik denk dat dat een zeer goede verstandhouding was. Uiteraard vanuit de gemeenschappelijke achtergrond. Het feit dat we elkaar ook kenden van binnen de Europese Volkspartij. Met wat... dan de dossiers betreft een zeer groot engagement om te zorgen voor akkoorden op Europees vlak, waar uiteraard Duitsland zwaarder weegt dan België. Kon er ook eens gelachen worden met Mutti Merkel? Hoe zegt u? Kon er ook eens gelachen worden met Mutti Merkel? Ja, maar ik denk dat zij ook, en dat wordt soms onderschat, heel hard de Duitse standpunten uiteindelijk kon verdedigen. En wanneer men dan de conclusies las van de raden en nadien de uitvoering van die conclusies, dan zorgden zij er ook altijd voor... Dat dingen die voor de Duitse economie, voor Duitsland belangrijk waren, dat die effectief werden aangekomen. Maar niet door op tafel te kloppen? Nee, dat denk ik niet. Alvast niet in de momenten dat ik met haar aan vergadertafels heb gezeten. Maar eerder door heel vastberaden te blijven vasthouden aan dingen die... U heeft verwezen naar daar straks in de inleidende film, naar de... denk ik, vrij impulsieve beslissing. En ik vind dat toch wel voor kritiek vatbaar om de kerncentrales zonder alternatief uit te faseren. Ik herinner mij dat in de cruciale momenten je dan wel een telefoon kreeg om te zeggen, kijk, dit is nu afgesproken, maar we willen natuurlijk voor de bruinkool en de steenkool een heel lange overgangsperiode. En dus het is jammer dat de sterkste economie van Europa, dus effectief nu, tot 2038, denk ik, is het, een deel van zijn energievoorziening gaat halen uit steenkool. Ja, meer dan de helft blijkbaar op het ogenblik zelfs. Dat is een zeer lange termijn. Ik zou hopen dat in de coalitieonderhandelingen misschien dit herbekeken wordt en dat die termijn verkort. Ja. Want dit is, als we de doelstellingen willen halen met Europa, en dat moet de bedoeling zijn, dan is dit denk ik een heel slecht dossier. Ja. Maar als ik het goed begrijp, dan was het wel iemand die haar lijn had en uitdroeg. En ze wordt dan inderdaad Mutti Merkel genoemd. Hè. Ooit werd ze Das Mädchen genoemd. Maar een Mutti of een Mädchen blijft natuurlijk geen 16 jaar bondskanselier, wordt niet 10 keer door Forbes uitgeroepen tot machtigste vrouw ter wereld. Daar zal toch een ander kaliber moeten voor geweest zijn. Hè. Hebben we daar misschien een te zacht imago van? Nee, en ik denk ook, misschien was ze een keer, was ze vroeger het meisje, maar het feit om haar Mutti te nennen is eigenlijk in Duitsland ook intussen een beetje common sense dat dat niet meer mag. Want het wordt echt niet recht, de personaliteit die ze heeft. Mutti is echt zo'n beetje negatief voor een oud mommeke, ja, moedertje. En dat is ze uiteraard niet. En behalve, dat is één zin die ik heel erg las in de krant, het was de Welt, denk ik. Mutti geht, Vati komt. En dat is een heel mooie beeld om te tonen hoe eigenlijk Olaf Scholz probeert om haar op te volgen. Meneer Leterme, die verwees naar die impulsieve beslissing om te stoppen met kernenergie. Ik zeg impulsief, hè? Ja. Plotse beslissing om te stoppen met kernenergie. Wat natuurlijk zij ook heeft meegedragen, is wat er in 2015 is gebeurd. Hè. De vluchtelingencrisis, haar uitspraak weer Schaffendas en de reacties die dat heeft uitgelokt. We hebben zoveel geschafft, we schaffen dat. We schaffen dat en waar ons iets in wege staat, moet het overwonnen worden. Op dat moment zegt Mutti Merkel, herzlich welkom. Wir schaffen das. Dat is wat ik noem een epic fail.
Ja, een epic fail, meneer Leterme. Bart De Wever voorspelde twee dingen. Ik ben het daar niet mee eens. Maar hij voorspelde twee dingen. Het zal het politieke einde betekenen voor Merkel. En het zal de verdere doorbraak van extreem rechts bevorderen. Tenminste, de helft daarvan is toch uitgekomen. Ja, maar zoals soms nog zat Bart De Wever ernaast. Ik denk dat deze beslissing, die wellicht ook een zeer plotse beslissing was, dat moest ook omwille van de toestand. Er moest ingegrepen worden, er moest een standpunt ingenomen worden, dat daar ook wel overwegingen van, ik zou zeggen, ethische, morele aard aan de basis lagen. En dat, ik denk zelfs de persoonlijke geschiedenis van Angela Merkel, iemand weliswaar geboren in West-Duitsland, maar opgegroeid in Oost-Duitsland, ijzeren gordijn, ik denk dat dat bij haar nog altijd een drijfveer is om aan politiek te doen, te zorgen dat je niet in toestanden terechtkomt die zij in de DDR had meegemaakt. Ik denk dus dat, uiteraard, dat heeft allerlei gevolgen gehad, die Weerschaffendas. Het was wellicht een reactie op het moment, maar ik denk dat er ook een zekere ethische, meer fundamentele visie was. Maar natuurlijk onder andere de opkomst en doorbraak van Alternatieve Vuur Duitsland heeft dat ook meegebracht, hè? Ja, absoluut. En dat was eigenlijk een heel negatieve of niet mooie volg van haar beleid op die moment. Ze heeft het ook nooit meer willen herhalen, hè? Later die Weerschaffendas. Had ze er zelf toch ze heeft het van? Ze heeft het enkele keren herhaald, maar het was heel rap opgenomen door de oppositie, speciaal door de AfD. In de Afghanistan-crisis heeft Duitsland nu ook gezegd van we doen dit niet, hè? We gaan niet massaal mensen opvangen. Ja, ja. Het was eigenlijk, ik vind het een beetje een spijtig verhaal, want ik persoonlijk op die moment was heel trots op haar als ze zei, we schaffen dat. Omdat Duitsland is een rijk land. Maar het was zo rap opgenomen en heel snel was een negatief narratief daar eigenlijk binnengehaald. Nee, we schaffen dat niet. Het was van de AfD, zoals ze zijn. En het was, ze had een beetje onderschat wat het eigenlijk bedoelde voor de administratie. Maar natuurlijk, u zegt, ja, het werd negatief gepercipeerd, maar ze heeft toch zelf ook toch haar beleid bijgestuurd. Ze vond het dan zelf toch niet de beste beslissing. Dat wou ik opmerken. Ik denk dat Angela Merkel ook echt het prototype is van iemand die weliswaar een eigen standpunt heeft, daar een eigen visie op had, dat misschien snel gecommuniceerd heeft, maar dan toch de vaardigheid heeft om rekening te houden dan effectief met wat er in de lender gebeurt, wat in de samenleving gebeurt en die besluitvorming wat bij te stellen meer in de richting van het Duitse publiek. Dus ik denk dat de Duitse kiezer doorheen die 16 jaar altijd het gevoel heeft gehad dat aan het hoofd van het land iemand stond die weliswaar vanuit een bepaalde hoek aan politiek doet, maar toch de flexibiliteit en de ruimte heeft om te zorgen dat besluitvorming uiteindelijk dan rekening houdt met alle schakeringen in de samenleving. Wat is haar erfenis, haar grootste verwezenlijking? Ik denk stabiliteit, de denk ik, goede integratie op vlak van Europees beleid en buitenlands beleid van Centraal- en Oost-Europa, West-Europa, het binteken daartussen. En natuurlijk 16 jaar, maar om nu te zeggen, er is één spectaculaire beslissing, er is één visionair gegeven dat bovendrijft, dat is niet het geval. Merkel, nee. Dat is typisch Merkel, maar de vraag is of dat ze er niet in geslaagd is op die manier aan te tonen dat door de politiek terug te brengen naar de essentie, ik denk dat we dat wat nodig hebben, van zorgen voor oplossingen. Zorgen van dat te doen vanuit een bescheiden, dienstbare houding. Maar wel beginselvast dat dat misschien veel belangrijker is dan de grote visionaire, die natuurlijk politiek moet gaan over verschillen. Mensen moeten duidelijkheid hebben. Maar ik denk dat zij voor een deel de politiek terugbrengt naar de essentie. Misschien een realpolitica, te weinig een ideologe, een visionaire? Ja, wat ik wil juist zeggen, ik denk de perceptie in het buitenland is niet zo even ook met de perceptie in het binnenland. Er waren nog heel veel mensen die echt een beetje teleurgesteld waren, dat er weinig visie aan was. Merkel rijdt altijd op zicht. Ze is niet zo als een president Macron die verklaart, die uitlegt. Ze is heel sober. Dus een moeilijke beslissing, ja, die worden zo. Er bestaat het woord intussen in Duitsland Merkeln. Merkeln bedoelt zo'n beetje afwachten en kijken. En je doet ook de hand en dan weer eruit. En ik denk heel veel mensen waren daar teleurgesteld en hadden nog echt. Maar dan toch hoor ik toch uit allerlei verslagen de laatste dagen dat men net naar meneer Scholz kijkt, omdat hij fatty wordt, omdat hij ook zo rustig is, zo bedaard. Het blijkt een troef te zijn in Duitsland als je een beetje bedaard en slaapverwekkend bent. Ja, ik denk dat we enerzijds dat Duitsers dat ook wel ervaren hebben op die manier, dat er wat vertraging is opgelopen en trager gereageerd is dan misschien wenselijk was op een aantal heel belangrijke politieke vraagstukken. Maar dat stabiliteit, zekerheid,
weten dat men niet gaat voor avonturen, maar probeert gewoon goed te besturen. Ik denk dat dat uiteindelijk dan in de appreciatie voor Merkel en de lange duur natuurlijk bovendrijft. Heeft zij Europa vooruit geholpen? Want op een bepaald ogenblik, tijdens de financiële crisis, leek de muntunie te zullen springen, onder andere op het feit dat Duitsland maar niet Griekenland wou helpen. Heeft zij Europa vooruit geholpen? Ik denk dat zij op cruciale momenten gezorgd heeft dat er beslissingen konden genomen worden met, wat soms wordt onderschat in ons land, wanneer men over Merkel spreekt, met een achterban, met lenders, met partijen die soms heel harde standpunten hadden ingenomen die moeilijk Europees vertaalbaar waren. Dus gezorgd dat er Europese beslissingen werden genomen, soms met vertraging, voorzichtig. Europa op koers heeft gehouden, in de goede richting heeft geduwd. Maar effectief, ja, zonder de Macron-visie of zonder de Sarkozy-visie van indertijd. Ja. Natuurlijk, ze is de eerste vrouw geweest die bondskanselier werd. De kans is klein dat het terug een vrouw wordt. 16 jaar lang aan de macht. Maar heeft ze genoeg gedaan voor de vrouwen? Als ik dan lees, zijn er minder vrouwen in het parlement dan voorheen. De loonkloof is er ook niet op verbeterd. Heeft ze dat voldoende gepakt als vrouw? Voldoende niet, denk ik. Je moet ook zien uit welke partij ze komt. Dus de Christendemocraten zijn een conservatieve partij. En een grote deel van haar partij is ook echt conservatief. En die vinden dus dat de vrouwen niet te veel betaald moeten worden? Ja, ze zouden, er zijn nog sommige die rechte vrouw ook in de keuken terug willen zien. De Christendemocraten hebben wel gezorgd voor de eerste christendemocratische, eerste vrouwelijke bondskanselier, de eerste vrouwelijke voorzitter van de Europese Commissie. Dus er is inderdaad, denk ik, in de buik van de CDU, de Christendemocratie, is daar mee geworsteld. Maar de resultaten zijn er wel. Ik denk dat ze vooral bondskanselier geworden is omdat er sommige politici achteraan zaten die dachten, wij laten ze het nu doen en achteraf gaan wij dan verder doen. Dus, ze hebben zich een beetje misgekeken op ik haar. Denk dat ze was wel hard, want ze heeft haar mentor, ik denk iedereen, heeft haar mentor Kool eigenlijk ook aan kant geschoven bijna. Ja, ja. Maar ik denk, iedereen had haar onderschat. En om terug te komen op de vraag naar de vrouwenrechten. Ik denk, ze zelf heeft daar heel voor gevecht wat ze nu is. En ik denk, in haar hart is ze ook een mens die daarvoor staat. En die eigenlijk door haar biografie in de DDR weet hoe het is als de staat alles voorschrijft en controleert. En dat is niet haar manier. Tot slot weten we wat ze nu gaat doen, eens ze geen bondskanselier meer is? Er zijn heel viele ideeën, denk ik. Ik persoonlijk weet het niet. Ik denk het niet. Ja. Ik denk het niet. Ik denk dat ze zei, ze gaat echt de politiek verlaten. Ja. Maar dat hebben vele politici vooraan gezegd. Dat is waar. En we hadden onlangs Kathleen van Bremte in de afspraak op vrijdag. En die zei, ja, ze zou misschien beter Ursula gaan vervangen. Ursula von der Leyen gaan vervangen. Ik vind dat, maar dat zal ze nooit doen, maar dat het leiden van de Europese Volkspartij en dit sterker maken opnieuw, dat een mooie opdracht zou zijn, maar ik begrijp aan 67 jaar, ik ben er zelf nog maar 60, dat men ook eens interesse heeft in andere dingen dan Wilfried Martens is wel heel lang doorgegaan. Ja. Herman van de EVP. Ja, juist, maar dat is een levenskeuze. Het zou me niet verbazen dat zij effectief andere dingen gaat doen dan gewoon van het leven genieten. Ja, okay. We zullen zien, inderdaad. Maar eerst dan ook wie dan haar opvolger zal worden. Maak jullie allebei hartelijk dank. Bedankt. Dag allemaal, een fijne zondag vanuit het mooie Genk. Volgende week kom ik naar de zevende dag om al jullie vragen te beantwoorden. Dus laat maar komen. Als er problemen zijn, denk maar aan heel het zonnepaneelarrest, denk maar aan waterproblematiek. We willen niet meer bouwen in gebieden waarvan dat we nu al weten dat er een overstromingsrisico is. Denk maar aan stikstof. Zo'n grote gascentrale, ja, dat geen goed idee is, dat lijkt mij de logica zelf. Ja, ik doe mijn werk. Europa zegt, ja, nee, de ambitie moet veel hoger zijn. Ja, mensen, het moet allemaal haalbaar en betaalbaar zijn. Als je een vervuiling tegenkomt, ja, dat je dat dan gaat uitzoeken wat dat er aan de hand is. En dat is dan ook 3M die verplichtingen heeft. Ik doe gewoon mijn werk. Het feit dat we meer natuur nodig hebben. Wat doen we dan met de wolven die dan nog komen? Allee, ik weet het niet, maar ik denk niet dat er een douanepost is. Hè? Ik doe gewoon mijn job wat de Vlamingen eigenlijk van mij verwachten.
Dat is al voor volgende week. En we kijken heel hard uit naar uw vragen. Maar straks in dit programma trekken we nog richting WK wielrennen bij de mannen. Want een uur en een kwartier geleden vertrok het peloton vanuit Antwerpen voor een rit van 268 kilometer over 42 heuvels met aankomst in Leuven. En u ziet hier overigens live beelden daarvan. Wie volgt Julien Alaphilippe op en maakt topfavoriet Wout van Aert het waar? Maarten van Gramberen overloopt straks de kansen met ex-wereldkampioen Johan Museeuw. Dag Tim, of beter dag Ramses de Kranen, zoon van Wijlen Wim de Kranen. Ik zei Tim natuurlijk, omdat dit liedje eigenlijk over jou gaat. Hè? Ja, dat is in de tijd geschreven voor mij, al dat ik veel te jong was of besefte wat er eigenlijk over ging. Het is eigenlijk maar een jaar of 15 terug dat ik eigenlijk geweten heb dat ik dat de boodschap voor mij was. Ja, want Tim en Ramses, ja, Ramses bekte wellicht niet zo goed. Klopt. Omdat, maar je zegt een jaar of 15 pas geleden dat ik het wist, dan was jouw vader al overleden. Ja. En ze heeft jou dat nooit verteld, dat jij eigenlijk Tim bent? Nee. Ik was 15 toen mijn vader overleed, dus... Ik denk niet dat dat de moment ook was voor iemand om al de boodschap door te geven van kijk jongen, dit is het leven. Alhoewel dat na 14 september 1990 in één keer volwassen wordt en dat je dan wel eigenlijk de boodschap zou moeten begrepen hebben. Ja. Maar het is eigenlijk later gekomen door mijn moeder die mij vertelde van kijk, dit is eigenlijk voor jou geschreven. En wat deed dat toen met jou als je dat te weten kwam? Dan bekijk je het, beluister het je eigenlijk heel anders. En dan begin je eigenlijk te beseffen van... Dit klopt wel. Ja. Nu, wij hebben ook trouwens een prachtige foto van jou hè, toen je vier was, denk ik, hè, met jouw vader. Toen nog gefotografeerd door Rick van Kouwelaert, die we nu allemaal kennen als politiek analist. Toen nog erg klein en superschattig. We zijn intussen zoveel jaren later. Je hebt je papa hè, zo lang geleden al verloren. Hoe kijk je intussen naar jouw vader terug? Wel, ik zeg altijd, Wim de Kranen leeft en die blijft voortleven met zijn muziek. Ik heb een enorme muzikale erfenis gekregen van hem. En we hebben in die 30 jaar eigenlijk wel daar van alles mee gedaan om hem ter ere te houden. Want eigenlijk, Wim de Kranen, zijn muziek is tijdloos. Tot op vandaag nog en heel recent en al. Muzikaal heel sterk, had een enorm goede pen. En ik denk dat er veel jonge artiesten ook nu nog altijd opkijken naar Wim de Kranen. Ja. Het ironische of het jammere is natuurlijk dat hij zelf dacht dat niemand hem nog moest hebben. Ja. Terwijl hij nu inderdaad in de lage landenlijst met Tim altijd bovenaan staat. De laatste keer op 6, ook andere nummers nog. Wat doet dat met jou? Dat je inderdaad merkt van... Ja, eigenlijk zien de mensen hem wel graag, maar hij wist het niet meer. Ja, het doet enorm veel deugd dat hij heel veel erkenning krijgt. Het is eigenlijk ook heel jammer dat hij dat niet kan meemaken. Maar ik denk dat het voor hem op een bepaald moment toch wel moet iets geweest zijn van... Ja, ze willen mij niet. Ik ben niet geschikt voor het tien om te zien genre. En hij ging zijn eigen weg en dat heeft hij ook gedaan. Hè. Ja, inderdaad, hij is weggegaan. Ja. Je hebt inderdaad al vaker een tribute gedaan hè, om de 5 jaar. Door COVID is dat dan wel 6 moeten worden. De tribute heet nu Hier laat ik je los, Wim. Ja. Is dat zo? Laat jij nu je vader los? Is het de laatste keer dat je dit gaat doen? Wel, ik ben nu 47 en op mijn 40ste heb ik gezegd... Kijk, ik overleef eigenlijk mijn vader in jaren... En dat doet u nadenken. En ik heb gezegd, van ik wil nog één keer iets doen. En dan stopt het voor mij. En ik vond het eigenlijk een heel goede titel. Hier laat ik je los, Wim. Ja, ga je ook trouwens Tim zingen? Ik zing zelf de Tim niet, maar alle artiesten samen doen in de show Tim. Ja, en het is echt fantastisch stuk dat geworden. Dat zal wel wat met je doen. Jij gaat zo meteen
Vijf uur zingen, dat is eigenlijk een nummer origineel van Ramses Shaffi. Je wilt hem al komen natuurlijk. Die was ook bijzonder belangrijk voor je vader. Ja, dat was eigenlijk een beetje de leermeester, ook de man waar dat hij naar opkeek. Heeft erbij gewoond, heeft eigenlijk het vak eigenlijk geleerd hoe je eigenlijk moet liedjes schrijven. En vandaar, ik vind het, de link kan niet mooier zijn dan Shaffi. Ja, Shaffi. En Wim de Kranen en mezelf. De cirkel is rond. De cirkel is ook. Kijk, dat waren zo mijn laatste woorden. En zo komt alles samen. De cirkel is inderdaad rond. Laten we inderdaad daarna gaan luisteren. Hè, uit dat eerbetoon van hier laat ik je los, Wim. Dat dus dit weekend in première ging en nu volop toert. Hier dus Ramses de Kranen en Vijf uur. Het is 5 uur, 5 uur. Het feest is geweest, de zon stijgt in de stad. Ik sta voor het raam en drink nog wat. Mijn hart is vol, mijn hoofd zat. Mijn vrienden, ach ja, mijn vrienden. Het gaat als het gaat, we moeten toch maar door. Dag lieve mensen, waar ik bij hoor. Ik laat jullie uit, ga voor. Misschien was ik vanavond wat stil. Er is iets dat ik nu wel vertellen wil. Mijn liefste, mijn lief, keer hiermee terug. Dat is alles. Het is 5 uur, 5 uur. Het feest is geweest en ik krijg het wel voor elkaar. Het is even rot nu, zonder haar. Maar ga nu weg en laat me maar. Terug wegdoen, van waar ik gekomen ben. We wonen hier ongeveer 3 kilometer vandaan, waar ze 2 ponies gepakt hebben. Mm-hmm. En zelf heb ik er 7. Maar ze zijn ongedeerd voorlopig. Ja, voorlopig wel. Ja. Maar je gaat wel iedere dag met schrik slapen. Ja. En wij hebben wel afgemaakt bij Pekertrad met stroomdraad rond. Maar ik heb ook gezien op filmpjes hoe hoog de wolf kan springen. Mm-hmm. Dus hoe hoog moeten we het kunnen afmaken? Meneer de burgemeester, waarom wandelt u mee in de fakkeltocht? We zitten hier vandaag met een probleemsituatie in Huisbergen omgeving. Verschillende runderen zijn genomen, zijn ponies genomen. Zelfs vandaag is er een volwassen rund genomen. Dat willen deze mensen aankaarten. Er lijken zo 2 stromingen te ontstaan, tegen en voor de wolf. Ja. Begrijpt u dat en bent u het daarmee eens? Voor ons is dat geen verhaal voor of tegen de wolf. Voor ons is dat een verhaal dat we een debat kunnen openen. Een debat rond het wolvenbeleid, rond het protocol wat vandaag bestaat, tot er geëvalueerd moet worden. Ja, wie is bang voor de grote boze wolf? In elk geval de 3000 mensen op de grote boze wolventocht in het Limburgse Oudsbergen-Meeuwen. De wolven zijn terug in ons land, maar nu ze meer en meer schapen, runderen of ponies doodbijten, is de aanvankelijke euforie wel omgeslagen in angst. Goedemorgen, Jo Broens, burgemeester van Kinro en Vlaams parlement zit voor CD&V en ook Jan Loos van de VZW. Welkom, Wolf. De mensen zijn bang geworden voor de wolf. Hebben ze gelijk?
Ze hebben zeker gelijk als het gaat over hun vee. Dan hebben ze terecht schrik. En dat wil ook zeggen dat we maatregelen moeten nemen om die angst weg te nemen. Ja. Helaas heb ik ook gezien dat er de laatste weken heel veel angst is rondgezaaid in de zin van de wolf gaat mensen pakken. Ja, dat gaat echt niet gebeuren. Hè. En dat is platte demagogie. Maar de wolf is wel een probleemwolf geworden? Nee, er is een duidelijke probleemsituatie. Dat zal niemand ontkennen. Wolven pakken vee en wij willen niet dat het vee wordt gepakt. Maar er is geen probleemwolf. Er is een heel duidelijke definitie van wat een probleem wolf is in het Europees recht, in het Vlaams wolvenprotocol. En dat is een wolf die ofwel mensen actief benadert, ofwel herhaaldelijk goed beschermd vee weet te verschalken. Ja, er is geen probleem, wolf. Nee, ik denk inderdaad dat het vandaag geen debat is voor of tegen de wolf. Ik denk dat meneer Loos perfect kan bevestigen dat Noord-Limburg en de Kempen bij uitbreiding vanaf dag één dat hij er was, alle inspanningen gedaan hebben om het samenleven tussen mens en wolf om dat mogelijk te maken. Maar vandaag is er wel degelijk een probleemsituatie. Mensen die wonen, leven en werken in het gebied. Het gedrag van de wolf kan vanuit zijn biologie normaal zijn als een jachtdier. Maar we stellen toch wel vast dat het wonen, leven en werken, dat eigenlijk, ja, dat gedrag is problematisch en dat wordt ook als dusdanig ervaren. Wonen, leven, werken? Ja, dus de landbouwers, mensen met hobbydieren, die ervaren dat gedrag toch wel degelijk als problematisch. Kijk, aanvankelijk werd gezegd dat de wolf schuw was van mensen, dat hij schrik had van mensen en dat de wolf geen vee zou aanvallen. Vandaag stellen we vast dat hij meermaals een koe heeft gepakt, dat hij al een paard heeft gepakt, dat hij op klaarlichte dag natuurlijk ook bij aanwezigheid van de schapenhouder dus ook wel een schaap durft pakken. Dus dat zijn toch situaties dus die leiden bij vandaag. De mens komt ook. Het leeft echt bij de mensen. De wolven worden driester. Niet echt. Wolven hebben schrik van mensen nog altijd, maar ze hebben nooit schrik gehad van onze menselijke infrastructuren, dus van gebouwen, wegen, industriezones zelfs. Dat deert hen niet. Voor hen zijn dat hopen bakstenen, totdat daar mens tevoorschijn komt. En dan reageren ze nog altijd zoals ze dat moeten doen, namelijk afstand nemen. Ook kinderen? Ook kinderen, absoluut. Wolven, mensen staan ook helemaal niet op het prooischema van de wolf. Er zijn ondertussen honderden Limburgers die een wolf van relatief dichtbij hebben gezien. En die vertellen allemaal hetzelfde. De wolf nam spontaan afstand. Okay. U bent er niet gerust in. U heeft ook een voorstel gedaan. U pleit ervoor om die probleemwolven, zoals ze dan genoemd wordt, opnieuw te verplaatsen, hè, naar bijvoorbeeld Oost-Europa, waar er plek is. Ik denk in essentie dat we vandaag moeten kijken, er is een probleemsituatie en dat we zonder taboe moeten durven kijken naar het probleem. En dus bijvoorbeeld die wolven verplaatsen als dat nodig is. Als inderdaad alle maatregelen zijn uitgeput, want we gaan alleen voor legale oplossingen, laat het duidelijk zijn, alleen voor legale oplossingen die binnen de Europese habitatrichtlijn kunnen, dan moet dat absoluut bespreekbaar zijn. En verplaatsen kan niet. Dat is eventueel wel mogelijk als je alle andere maatregelen hebt uitgeput. En vandaag stellen we vast dat men pleit afrasten. Ik kan me er iets bij voorstellen dat je zegt, we gaan de schapenweides afrasten. We hebben vandaag 2000 hectare schapenweides, dat is nog een heel lange weg te gaan. 200 hectare per jaar is te weinig, dat moet veel sneller kunnen. Maar vooral ook dat we de weides, daar moeten we ons een vraag bij stellen. Gaan we alle weides van vee, van paarden en runderen, gaan we die allemaal gaan afrasteren aan 4000 volt? Het verkooien van uw landschap, is dat wat we willen? Ja. Die vraag moeten we ernstig durven stellen. Want aanvankelijk was dat niet vooropgesteld dat dat moest. Dat de wolf zou geen vee pakken. Als dat zo moeilijk is, is dan ook de ultieme oplossing inderdaad niet die wolven opnieuw verplaatsen? Nu, voor alle duidelijkheid, is nooit de bedoeling geweest om al die weilanden te gaan afmaken. Ik denk dat dat ook nu niet nodig is. We moeten al het vee dat enigszins als kwetsbaar kan bestempeld worden, dus jong, ziek, gekwetst, bekijk het maar, en dat gaat ook over kleine gedrongen ponies bijvoorbeeld en dergelijke, die moeten wij beschermen met de middelen die we daarvoor ter beschikking hebben. Al de rest is illegaal. En als ik voorstellen hoor... Dus wolven verplaatsen kan... Dat is volstrekt illegaal. En ik verwacht trouwens ook van een Vlaams parlementslid dat hij de wet naleeft die hij zelf heeft gesteld. Het natuurdecreet, het soortenbesluit, dat is zeer duidelijk, ook Europese wetgeving. Je moet niet komen met voorstellen om wolven te vangen, gevangen te zetten, te verplaatsen of wat dan ook, want het druist in tegen wetgeving. Wat heb ik gezegd? We moeten alle maatregelen nemen die we moeten nemen. Maar als vandaag zeggen we, zijn we het erover eens dat alles afrasteren niet haalbaar is. Zelfs een groter aanslag is op biodiversiteit. Mm-hmm. Het rondrekkend vee gaat daar ook aan ten onder. Maar als blijkt dat hij meermaals vee pakt en dood of verwond in goed omheind gebied, en terwijl het nu herhaalt u het niet nodig is om al vast te rasteren, wanneer kunnen we dan gaan opschalen? Wanneer kunnen we dan strenger gaan worden? Als het gaat, dat als wij het vraag. Gevoel hebben dat alle, laten we zeggen, kwetsbare dieren beschermd zijn, goed beschermd zijn, maar dan is er nog een hele, hele lange weg te gaan. En dan zou blijken dat die wolf telkens opnieuw die goede maatregelen weet te overwinnen, dan kan je vroeg of laat gaan spreken over een probleemwolf. Hoe komt het dat dit zo'n emotioneel debat is? Ja, natuurlijk, omdat het u treft. Het treft mensen bij hun dieren, waar ze iedere dag heel nauw mee verwant zijn. Mensen in hun bedrijfsvoering. En het is veel ruimer dan de landbouw was alleen. U het signaal is duidelijk gegeven vrijdag. Het gaat over enkele duizenden mensen. Dus
ja, die zijn echt wel bezorgd. En die bezorgdheid die moeten we echt wel ernstig maar u nemen. Zei toen we u contacteerden, ik aarzel een beetje, want ik wil geen doodsbedreigingen krijgen. Is het zo erg? Ja, ik denk langs twee kanten is het gepolariseerd. En ik denk, Jan, als ik met Jan mag zeggen, ik denk inderdaad dat we vandaag in een situatie komen dat we dat absoluut moeten vermijden. En ik denk, als we teruggaan naar het begin, iedereen had het doel om het samenleven tussen mens en wolf om dat mogelijk te maken. Maar we moeten naar een geloofwaardig wolvenbeleid gaan. En moeten ons de vraag stellen aan de 2021 in het dicht bevolkte Vlaanderen, dicht verstedelijkte Vlaanderen. Ja, als hij op een bepaald moment problematisch gedrag, voor ons problematisch gedrag, vertoont, of we dan iets strenger moeten durven gaan kijken. Ja. Ik denk bijvoorbeeld aan, heel concreet, minstens tijdelijk, tijdens het jachtseizoen, wanneer de roedel eruit trekt, nu september en oktober, het wolvengebied afrasteren. Tijdelijk, niet permanent, tijdelijk. Of moeten wij gewoon leren wennen aan de wolf? Ja, we hebben natuurlijk 200 jaar zonder wolven geleefd. En wij gaan dat terug moeten. En de wolf leren. Is ook altijd de grote boze wolf in sprookjes. Hè? Dat is nog iets anders, dat ligt aan onze opvoeding natuurlijk. Maar wij zijn het ook niet meer gewend om onze dieren te beschermen. En we gaan dat terug moeten leren. En het is eigenlijk heel duidelijk. Hè? Theoretisch zijn er twee opties. Ofwel grijp je in aan de kant van de wolf. Wat maar dat mag niet, totaal niet. Ofwel, dat mag wel, ga je dieren beschermen. En als dat totaal niet zou lukken, als iedereen daaraan meewerkt en dan op de lange termijn zou blijken dat dat niet zou lukken, dan is er een wolvenprotocol dat zegt van een wolf die dat overwint, telkens opnieuw, die mag je uitschakelen. Kunnen hier nog wolven bij? Wel, dat is nog een ander aspect. In het huidige wolvengebied, daar houdt het roedel er nu ongeveer bijna 1000 vierkante kilometer op na. Dat is enorm groot. En hoeveel wolven zijn dat dan? Dat gaat nu over 4 volgroeide wolven en 5 welpen. Maar die wolven zijn zeer dominant. Die houden ondertussen alle andere wolven weg uit Limburg. Dat gebied is groot genoeg voor 3 wolvenroedels. Willen we nu wolven gaan vangen en verplaatsen om er vervolgens 3 keer zoveel in de plaats te krijgen? En die gaan er komen? Dat zou kunnen als je, als je dat dominante roedel verwijdert. Ja, ik denk dat we ergens... Dus we kunnen er maar beter aan wennen. Ja, nogmaals, ik herhaal wat ik gezegd heb. Dus de gezamenlijke doelstelling om te komen tot het harmonieuze samenleven van de twee, maar dat is een gigantische uitdaging. We zien het vandaag. We zitten vandaag in een probleemsituatie. En ik denk, ik nodig u uit, meneer Lozes, om eens te komen kijken, om eens te wandelen door dat gebied. Het is onmogelijk om al die runderenweides, al die paardenweides en 4000 volt te gaan afrasteren. We zien vandaag een weide die is perfect wolfproof gemaakt. Nu, een tak valt erop, de spanning neemt af. Het was wolfproof en toch bijt hij, toch pakt hij dan. Dus we moeten dan ook wel onder ogen durven zien dat er een probleem is en dan strenger durven maatregelen. Er zijn ook collega's van u die zeggen, overdrijf nu eens niet. Hè? Ja, maar dat is natuurlijk, hoe meer je naar de stad gaat, ik begrijp dat. En nogmaals, het doel is dat harmonieus samenleven. Maar vandaag, niets doen is geen optie. We erkennen samen dat er een probleemsituatie is. Het protocol voorziet bijsturen. De minister, heel belangrijk, minister De Mier, heeft in juli in de commissie geantwoord dat wanneer dezelfde wolf opnieuw een rund zou nemen, er strengere maatregelen komen. Dan moeten we dat ook doen. En de minister heeft gezegd, als die telkens opnieuw wolfproef omheiningen overwint, dat is iets heel anders. Deze wolf zal blijven onbeschermd vee aanvallen en die gaat dat blijven doen, nog veel meer zelfs. En alleen als wij allemaal samen daar inspanningen voor leveren om die kwetsbare dieren te beschermen, dan gaat dat lukken. Goed. Het vee beschermen, maar de wolf die is hier toch wel om te blijven, heb ik begrepen. Dat is die vast van plan. Bedankt voor dit gesprek. Alsjeblieft. Ja, en dan zijn we nu wel weer toe aan wat muziek. Nog tot half december in een zaal in uw buurt. Hier laat ik je los, Wim. Het muzikale eerbetoon aan de betreurde Wim de Kranen. Met zoon Ramses de Kranen en ook met een sterrenpodium. Van acteurs Roel van der Stukken tot Bert Verbeke en ook Nika. Zij brengt ons nu Marcelino, breekbare ode aan de vriendschap. Marcelino, kom dan bij me, laat ons dansen, Marcelino.
je wereld op zijn kop. Maar je bent jong en je kan vrij zijn. Je komt er echt wel bovenop. Ik reik je mijn twee handen, Marcelino. Kom dan bij me, geef je handen, Marcelino. Kom dan bij me, laat ons dansen, Marcelino. Oh, Marcelino, oh, Marcelino. Ja, en dan nu de hoogste tijd om, zoals beloofd, nog eens naar Leuven te gaan, waar rond 5 uur dan de nieuwe wereldkampioen in het wielrennen bij de mannen over de meet zal rollen. Maarten van Granberen van Sportza, jij bent daar al ter plekke. Ja, iedereen rekent op Wout van Aert om 9 jaar na Philippe Gilbert toch terug die wereldtitel voor ons land te kapen. Je hebt hem, heb ik begrepen, al even kunnen zien voor hij startte daar straks. Hoe zit hij erin? Hoe zijn de benen, vragen jullie dan wellicht altijd? Ja, we hebben hem heel even kunnen interviewen. Lisbeth de Persman die kwam wel zeggen vlak voor het interview maar één vraag. Hij heeft weinig tijd, maar uiteindelijk hebben we hem toch een paar vragen kunnen stellen. En Van Aert is eigenlijk een hele goede babbelaar in elk interview altijd. Maar nu zagen we toch een vorm van nervositeit. En dat is natuurlijk niet meer dan normaal. Want eigenlijk kan je, als je zo de topfavoriet bent zoals hij, kan je eigenlijk alleen maar verliezen. En hoe het met zijn benen is, dat vertelt hij zelf. We gaan eens luisteren. Hoe was je nachtrust? Goed, ja. Ik heb wel goed geslapen. Ja. Wat heb je geleerd uit de koersen die al gereden zijn? Kan je daar wat uitpikken? Ja, dat vooral achteraan de deur open staat en dat het langs de andere kant vooraan toch moeilijk lijkt om een groot verschil uit te bouwen. Dus ja, het is volgens mij een heel zware koers, maar bij de voorgaande categorie was het zeker moeilijk om een verschil te maken. Zelf aanvallen, is dat een optie? Dat zou kunnen, ja, denk ik, van de koers. Vrees je iemand in een sprint na 270 kilometer? Ja, ik denk het niet, maar ja, dat wil niet zeggen dat ik niet geklopt kan worden. Oké, okay, heel veel succes, Wout. Ja, je weet inderdaad nooit dat je gaat geklopt worden. Hè. Dat is het fijne ook aan sport, natuurlijk. Ze zijn nu intussen een kleine 2 uur onderweg. Hebben we al grote dingen gemist? Ja, ze zijn hier net voorbij gereden trouwens. Nee, we hebben nog niet echt veel gemist. Er rijdt een groep van 8 aan de leiding. Dat zijn een paar exoten. Ze hebben een minuut of 5 voorsprong op het peloton. En in dat peloton zagen we al Tim de Klerk. Dat is de grootste werkmier van het hele peloton. Die zagen we al op kot zitten. Maar ook de Slovenen en de Fransen die waren aan het helpen. En bij mij zit een man die alles weet wat het is om wereldkampioen te worden. Want hij werd het zelf in Lugano in 96. En dat is natuurlijk Johan Musée. Johan, je hebt ze ook zien passeren, hè, daarnet. Ja. Welke indruk gaven de Belgen jou? Wel, het scenario klopt tot op nu. Hè. Dit was gewild, dit was gehoopt. Een paar exoten die weg zijn. En dan Tim de Klerk die controleert. En, ja, vanaf nu wordt het spannend. Hè. Wat gaan de Fransen doen? Wat gaan de Slovenen doen? Wat gaan de andere landen doen? Het is een beetje kijken nu wat de andere landen in petto hebben. En dan gaan de Belgen moeten anticiperen. Hoe bijzonder is dat, een wereldkampioenschap in eigen land? Je hebt er 2 meegemaakt, Ronse 88, daar was jij al bij. En dan heb je er Zolder 2002 ook. Hè. Hoe anders is dat dan een ander wereldkampioenschap? Ronse was mijn eerste jaar als profrenner. En ja, ik heb toch niet veel, hè, niet veel meegemaakt. Hè. Maar dan staat er dan 3 mensen dik, zo. Hans de parcours, het waren ook ronde draaien. Ja, dat krijg je kippenval. Hè. Dat is ongelooflijk. Dan rijd je toch wel 5 per uur sneller. En dan Zolder op een circuit ook. Ja, een WK en in eigen land en Wout van Aert zijnde. Ik zou vooral in- en uitademen. Ja, maar dat is moeilijk, hè, want hij kan heel goed om met die druk, ja. Maar doe het maar. Ik kan eigenlijk alleen maar verliezen, Wout van Aert. Als je eerst zo goed bent en voor dit publiek, want de mensen staan daar al, ja, allemaal rijden. Hij is wat gewoon en ja, het is een grote kampioen die druk aan kan, maar dit is toch wel ongewoon. Dit is once in a lifetime. WK. Favoriet zijn in eigen land. Een parcours die u geschikt is.
Ja, ik weet wat het is om aan de start te staan van Vlaanderen en Roubaix als topfavoriet en daar bijna zo knikkende knieën te hebben. Dat gaat hij dan vanmorgen ook in Antwerpen een klein beetje gehad hebben. Zo knikkende knieën zo. Heel langzaam. Ja, dat zagen we ook. Bestaat de kans dat hij zich gaat vergaloperen met al dat publiek? Dat je te hard opgehitst wordt? Als alles in elkaar valt, die puzzel, en ja, de bondscoach kan zijn plan uitwerken. Nu is er een rust in het peloton. Hè. De ontsnapping is weg en ze kunnen wel eten en drinken. Hè. Wat José de Kouwer altijd zegt, eten en drinken. Nu. Belangrijk. Heel belangrijk. Ja, maar eenmaal dat we toch die, ja, die Flandriaan-lus gaan aandoen, komt die nervositeit al terug op. Maar eenmaal de start is het een andere nervositeit. Het is aangenamer. Het is moeilijk te begrijpen als ik daar niet in gezeten heb, maar het is aangenamer nu. Toen jij won, waren jullie met twee vooruit. Sprint met Mauro Giannetti. Hier hebben we al heel vaak een sprint gezien van een groepje nog maar één solo. Probeer dat nu eens in te schatten. Wat gaan we straks krijgen als de pro's over dit parcours vlammen en 270 kilometer moeten afleggen? Ik heb de wedstrijd hiervoor goed geanalyseerd. En ja, het is toch anders dan ik voorspeld had. Een heel moeilijke sprint. En ik denk dat het gevaar in de lokale rondes zit. En ook vandaag, denk ik persoonlijk. Maar ik heb ook niet die glazen bol, hè, maar het is een buikgevoel. En de sprint is super moeilijk. Hopelijk, als het een sprint wordt voor Van Aert, dan moet hij nog zeker twee ballen hebben voor de Sint-Antonisberg. Dus daar gebeurt het. Maar dat daar is kan, laatste helling. Hè, ja, maar dat kan ook een Alaphilippe of iemand anders die die puncher heeft daar nog weggaan. En hopelijk is die groep niet te groot. Want Ewan bijvoorbeeld, als die er nog tussen zit. En Christophe Sagan. Ik zat gisteravond nog bij iemand die heel goed Sagan kent en zegt die morgen Sagan voor de vierde keer. En ik zat bij iemand en die zei Christophe, houd die maar in de gaten. Weet je wat, dat is zo allemaal een voorspelling die leuk is op WK. Maar ik denk dat we vandaag één topfavoriet hebben en daaronder een lijstje van 15, waar nu ook de laatste weken terug Mathieu van der Poel is bijgekomen. Absoluut. Moet hij zelf gaan aanvallen, Wout van Aert? Is dat misschien de allerbeste verdediging of zou je dat niet doen? Moeilijk, moeilijke vraag. Als die opening er komt, zou dat wel eens kunnen. Ja, maar we zitten ook met anderen. Evenepoel bijvoorbeeld. Ja, ga je die onder controle kunnen houden? Had die zou ook wel eens kunnen aanvallen, hè, op het moment dat het geschikt is. Ik zou niet te veel voorspanningen doen. Ik zou gewoon de wedstrijd laten evolueren een paar uur en dan in de wedstrijd komen. Ik geloof erin. Ik heb het gevoel dat de balen voor elkaar gaan en dat Wout van Aert, ik denk persoonlijk, de sprint gaat afwachten. Hoe groot de groepje is, dat weet ik niet. Het kan 5 man zijn, kan 10 man zijn, kan 30 man zijn, maar ik denk dat ze gokken op de sprint. We hebben bij de jeugd heel veel valpartijen gezien. We hebben ook Ethan Hayter al zien vallen, een van de schaduwfavorieten. Misschien bij de Britten loert dat gevaar om elke hoek. En hier zijn heel veel hoeken en bochten die de renners moeten nemen. Dit is een typisch Ronde van Vlaanderen parcours. En Ronde van Vlaanderen heb je ook valpartijen bij de Vleet. Is dat dan omdat het parcours te moeilijk is, te technisch? Een stukje wel. Met positie kiezen. Elke dag, om de minuut moet je hier positie kiezen. Boven naar beneden, links, rechts. Het is gemaakt voor Flandriëns die goed positioneren kunnen. En dat maakt dan die valpartijen bij de jeugd wel veel groter. Vandaag gaan we, ik hoop, veel... Deze mannen weten waar ze ja, mee bezig zijn. Ja, ze kunnen ook, ik ga niet zeggen, beter sturen, maar ze zijn ook iets relaxer nu. Nu hoeven ze niet op de 30ste, 20ste plaats te zitten. Zitten ze daar, is het ook oké. Die hebben genoeg kracht, wattage in de benen. Als het moet om op te schuiven, zijn ze daar. Jullie waren gisteren allemaal samen in de Brabanthal. Alle wereldkampioenen, jij was daar ook bij. Jij werd dus wereldkampioen in Lugano, heb ik al gezegd. Is dat een heerlijk gevoel om voor eeuwig dan een wereldkampioen te kunnen zijn? Ja, het is zo een slogan. Eenmaal wereldkampioen is voor de rest van je leven. Als profrenner wordt dat gezegd. Maar dat besef je pas daarna en dat is ook zo. En dat gisteravond, dan zie iedereen is terug. Ik had lang Greg LeMond niet gezien. Dat was wel leuk. Je hebt er niet samen gereden, ja, destijds. Ja. Ook wereldkampioen geweest, hè, Amerika. En je ziet aan die gezichten, als we elkaar terugzien, dat er zo'n sympathie is van, ja, ga je ook wereldkampioen. Dus dat is wel leuk, die sympathie voor elkaar. Ja. Nog één naam, wie bent? Moeilijk, hè? Ik hou er zelf niet van die vraag, maar het is de meest logische natuurlijk. Ik hoop een Belg, maar...
Ik denk Mathieu van der Poel. Mathieu van der Poel, dat is geen Belg, maar hij woont wel in België. Dankjewel voor jouw analyse. Johan Museeuw, ja, hij hoopt op een Belg, maar hij gokt wel op een Nederlander. Lisbeth, Mathieu van der Poel. Maar we gaan vooral dat maar straks moeten kijken. Twee kampioenen daar samen in Leuven, dat heb ik vooral onthouden. Heren, dankjewel. En ja, het WK, dat loopt nu live op Canvas. Dank trouwens aan de collega's van Sportza om even van kanaal te willen veranderen. Maar dan is er het journaal van 1 uur en dan wordt alles teruggeswitcht hier op 1. Maar blijf gewoon hier nu bij ons, zou ik zeggen. De eerste PFOS-concentraties in de buurt van 3M die zijn eigenlijk al 15 jaar geleden vastgesteld. En toch, al die tijd, is het grote publiek daar eigenlijk nooit van op de hoogte gesteld. De hamvraag daarbij is natuurlijk wie heeft ervoor gezorgd dat er niet gecommuniceerd werd. Daarvoor wordt gekeken naar Joke Schouwvliegen, die toen minister van Leefmilieu was in de vorige regering, en naar Ben Weitz, die toen op mobiliteit zat. Nieuw opgedoken mails die onze redactie kon inkijken, wijzen in hun richting, of toch alleszins, naar hun kabinetten. Bij 3M was er dus een probleem. 3M overtrad de maximumwaarden uit zijn eigen milieuvergunning, maar er werd door de overheid eigenlijk niet echt tegen opgetreden. Dat er bepaalde chefs toch een zeer duidelijke politieke kleur hadden en dat er ook uit die richting toch wel soms werd aangegeven van rustig aan. En ondertussen vertellen die anonieme getuigen dat er druk is uitgeoefend om niet op te treden in het dossier van 3M. Er liggen nu een aantal zaken op tafel. De vraag is vooral hoe ver die onderzoekscommissie zal durven te gaan in het aanwijzen van verantwoordelijkheden. En in het verleden is dat niet altijd gebeurd met de onderzoekscommissies. Ja, het was een onthutsende week in de zaak van de vervuiling met PFOS. Er was de commissiezitting met de mensen van Lantis, de bouwheer van Oosterweel. Er waren de anonieme klokkenluiders in Pano. Er waren de gelekte mails over het verzwijgen van PFOS-vervuiling. Gespreksstof genoeg voor vier Vlaamse parlementsleden. Welkom, Hannelore Goeman van Vooruit, Philip de Winter van Vlaams Belang, Tine Rombouts van CD&V en Wilfried van Dalen van N-VA. Meneer Van Dalen, is het van de week duidelijk geworden dat de vorige regering die vervuiling wetenswillens verzwegen heeft? Dat denk ik niet. Ik denk dat de grote vraag in dit dossier, dat weten we al van in het begin, zal zijn wie wist wat wanneer. Ja. Want heel lange tijd heeft men inderdaad... En is dat niet duidelijk geworden van de week? Ik denk het niet. Ik denk dat dit een puzzel is die in die onderzoekscommissie moet gelegd worden. Een aantal mensen zijn nu aan bod gekomen. Er komen er nog een hele reeks en denk pas op het einde... Kan men dan conclusies trekken. Maar we weten dat het is een kwestie van voortschrijdend inzicht. Hè. Die normen zijn in 18 honderd keer strenger geworden internationaal. Ook bij ons in 2020 heeft de minister Demir die verstrengd. Dus wie wist wat wanneer, dus ook over de gevaren. Is dat niet een beetje makkelijk natuurlijk als we een mail mogen bijhalen die gelekt is uit 2017, een mail van OVAM. Ik heb intussen van het kabinet, en dat was aan het kabinet Schouwvliegen, de uitdrukkelijke opdracht gekregen dat we geen trekkersrol mogen opnemen in dit dossier naar communicatie en zelf ook geen onderzoek mogen uitvoeren ter controle van het woongebied. Dan kan u toch niet ontkennen, op zijn minst, mevrouw Rombouts, dat u, toenmalige minister, op de hoogte moet zijn geweest. Ja, ik denk, als ik moet vaststellen met de feiten die de afgelopen weken allemaal naar boven zijn gekomen, dat zijn allemaal elementen die onderdeel uitmaken van de onderzoekscommissie. Wij hebben duizenden documenten doorgestuurd. Maar dit is een evidente mail. Hier wordt één mail uitgegrepen en die wordt totaal niet in zijn context geplaatst, maar wordt wel conclusies aan verbonden. Is er een context dat wel duidelijk is? Ik denk dat het heel duidelijk is dat de onderzoekscommissie een duidelijke opdracht heeft gekregen om transparantie te brengen. Dat is trouwens vanuit CD&V vanaf de eerste dag de vraag geweest. Daarom ook dat we gevoorsteld hebben om vanuit de oppositie een voorzitter aan te duiden. En wij zullen alle documenten bekijken in zijn totaliteit en in zijn context. En deze mail wordt nu eruit getrokken als één conclusie wordt daaraan verbonden. Nee, en dat is niet correct. Nee, ik vind dat eigenlijk zelfs niet correct. Nee. Weinig respectvol naar de onderzoekscommissie, maar eveneens ook weinig respectvol naar onze burgers die echt wel het recht hebben om het volledige verhaal in zijn context te krijgen. Met andere woorden, meneer De Winter, we zijn te vroeg met dit debat. Het is te vroeg om conclusies te trekken om verantwoordelijkheden aan te duiden.
conclusies trekken we op het einde natuurlijk, maar er zijn toch al een aantal vaststellingen te maken die toch relevant zijn. Ik noem het een beetje plaatsvervangende schaamte als parlementslid als ik zie hoe de regeringspartijen elkaar de Zwarte Piet nu proberen door te schuiven. Nee, het is Weitz, nee, het is Schouwvlieger, CD&V, N-VA. Daar is men vooral mee bezig, in plaats van bezig te zijn met zijn verantwoordelijkheid te nemen en te kijken wat we kunnen doen om aan de problematiek een en ander te verhelpen. Dat betekent het handhavingsbeleid verbeteren. Ja. Dat betekent milieurechters installeren. U bent gematigd. U zegt ook niet meteen het is Schouwvliegen en Weitz. Wel, ik wacht af, maar ik denk dat ze allebei boter op het hoofd hebben. Ik denk dat alle partijen die de voorbije 10 jaar deel hebben uitgemaakt van het beleid, tot en met de Groenen, want zij leefden de burgemeester van Zwijndrecht, uiteindelijk verantwoordelijkheid dragen. En ik heb geen boodschap aan het Zwarte Pieten doorschuiven. Ik denk dat de verantwoordelijkheden moeten genomen worden. En die commissie dreigt uit te draaien op een soort van verwijtencommissie die vooral de doofpot moet hanteren, in plaats van echt verantwoordelijkheid te nemen. Het zijn dezelfde partijen van de vorige naar coalitie. Zo moeilijk kan dat toch niet zijn. Uw collega die naast u zit, mevrouw Goeman, toen de woorden Ben Weitz en Joke Schouwvlieg vielen, dan zat u wel ja te knikken. Er moet ook wel echt naar hen gekeken worden. Ja, kijk, dat een Amerikaanse multinational niks inzit met de gezondheid van de burgers, dat verbaast mij niet. Maar ondertussen is wat mij betreft ook al gebleken dat de Vlaamse regering er niet in slaagt om die burgers te beschermen tegen zo'n multinational. We weten intussen toch wel al dat de Vlaamse regering in 2017 op de hoogte was van het feit dat de PFOS in de grond in Zwijndrecht schadelijk was voor de bewoners en de omwonenden. Lantis heeft verschillende keren aan de alarmbel getrokken. Minstens 2 ministers op dat moment waren op de hoogte en hebben toch bewust gekozen om 1 niet te communiceren op dat moment en ook niks te doen aan de vervuiling. En dan zeg ik, dat klinkt toch als meer alles in de doofpot steken en dat is voor mij schuldig verzuim. Ja, want meneer Van Daal, als we nog even op de namen kunnen doorgaan, inderdaad, er is ook die mail van de BAM toen, de bouwheer, aan het kabinet van minister Weitz met de vraag van kunnen we nu communiceren over die vervuiling? Daar is geen antwoord op gekomen. Ook dat is een vorm van doofpot misschien, hè? Ik denk niet dat iemand een doofpot wil. U zal zich misschien nog herinneren dat het onze minister Demir is geweest die dit dossier zo hoog op de agenda heeft geplaatst. Ja, we hebben het over de onderzoekscommissie. Als het over mijn partij gaat, dan denk ik niet dat wij doofpotten willen. Hè. Iets anders is dat je natuurlijk communiceren. Ik heb ook het gevoel dat men hier eerder had moeten communiceren. Dat gevoel hebben we toch verleden week ook in de commissie wel gehad. Dus ook meneer Weitz. Maar ik vind ook altijd, als je communiceert, moet je natuurlijk wel weten wat je moet zeggen. Je moet de mensen niet in paniek brengen als het daarbij blijft. Dus je moet ten eerste al weten hoe zit het probleem precies in elkaar. Je moet eigenlijk ook wel wat oplossingen kunnen aanreiken. Of tenminste toch wat maatregelen kunnen voorstellen. En dat was denk ik op dit moment, denk ik, ik zei het daarnet al voortschrijdend inzicht, was dat niet zo evident. Het is ook vandaag nog niet zo evident. Wat moeten we nu doen? Maar ik kan me inbeelden, als je zo'n mail krijgt inderdaad, van BAM, nu Lantis, met de vraag, moeten we niet communiceren en je weet niet wat, dan zou de volgende stap zijn, ik ga mij informeren en dan misschien toch communiceren. Mag ik misschien daar ook wel op tussenkomen? Daarnet wordt gesteld van, oké, de gezondheid is geschaad, er wordt niet rekening gehouden met de gezondheid, terwijl dat we in alle stukken heel duidelijk terug zien komen dat er effectief wel een beoordeling is geweest, maar met de kennis van toen. Dat men inderdaad met de richtwaarden en de normen van toen op dat moment, en hij heeft geoordeeld dat er op dat moment geen humaan risico was. Heeft men het losgelaten? Heeft men het losgelaten? Nee, men heeft het niet losgelaten. Men is zelfs in overleg samen met Nederland gaan kijken hoe evolueert dit zich? Wat is de wetenschappelijke extra kennis? En er zijn dus effectief inderdaad ook strengere maatregelen genomen. Voortschrijdend dus het is niet correct om nu al de conclusies daarin te trekken. Ja, maar mevrouw, in 2017 is er een dading tussen Lantis en 3M. Waar Lantis, de overheid dus, het verhaal lanceert om €75.000 die vervuilde gronden te stockeren. Het bedrag dat de 3M betaald was €75.000 en Lantis 63 miljoen. Wij, de belastingsbetaler, 63 miljoen, 3M, €75.000. En op dat moment heeft de topman van Lantis, heeft hij ook recent in de pers bevestigd, de Vlaamse regering geïnformeerd en gevraagd
Gaan we communiceren of gaan we niet communiceren? En waar gaat het in feite over? Men wou het hele Oosterweel-project niet in het gedrang brengen. Hè. Men wou niet dat er vertragingen zouden komen qua Oosterweel. Men wou niet dat er bijkomende kosten zouden komen voor Oosterweel. Ten aanzien van aannemers en aanverwanten, daar gaat het over. En die chemische industrie in Antwerpen, ja, die heeft bepaalde privileges. Als gewezen lid van de Raad van Bestuur van de Antwerpse haven weet ik waarover ik spreek. Antwerpen is niet toevallig de grootste chemische cluster in Europa. Omdat wij inderdaad altijd zeer welwillend zijn geweest. Dat is ondertussen verstrengd, die normen en dergelijke meer. Reageren. Ja, maar we zitten nog altijd met de problemen van het verleden. Er is gekozen voor de economie en Oosterweel, nee, dat en denk niet ik. Voor de volksgezondheid. Ja, dat denk ik niet, want Oosterweel is precies volksgezondheid. Het is ook een leefbaarheidsproject. In de eerste plaats, wat ons betreft, een leefbaarheidsproject. Het is natuurlijk gemakkelijk om over die dading en die 62 miljoen... Dan moeten we dit erbij nemen als collateral damage. Als je natuurlijk zo'n project hebt en iedereen weet dat, dan is het belangrijk, hè, meneer De Winter, dat er geen vertraging. Want dan heb je een schadevergoeding die vele keren hoger is dan die 62 maar miljoen. Wij het niet maar het weten, wordt zo, dat is u mocht dat weten, iedereen weet dat. Wat heeft toegevraagd mogen stond in de begroting. Stond in de begroting. Ik als open burger lees niet elke dag de begroting. Maar wat we toch moeten klemtonen, is dat u zegt, en die M heeft al 75.000 euro betaald. Die M blijft verantwoordelijk voor de sanering, blijft verantwoordelijk voor die vervuiling, blijft verantwoordelijk mevrouw voor het opruimen Goeman, daarvan. Die gronden zijn gestockeerd op die bodem. U had het kunnen weten, want u leest wel de begroting elke dag. U had het kunnen weten. Wat ik vooral onthoud, is dat er in 2017 al een rapport was van professor Tietgat waarin dat een antwoord wordt geformuleerd op de vragen die heel veel mensen in Zwijndrecht zich vandaag al stellen. Mogen wij onze eieren nog eten? Mogen onze kinderen nog buiten spelen? En daar stond toen al in dat dat gevaarlijk was voor de volksgezondheid. Maar waar het en dan begrijp toepassing... ik niet, en dat is de essentie van dit verhaal, als we de waarom normen... als de politiek dat op dit moment, op dat moment al wist, dat zij toen... niks gedaan hebben, niet gecommuniceerd. Men heeft en niks dit rapport het besproken en dat is duidelijk in de onderzoekscommissie naar voren gekomen. Als men de normen van die professor Tietgat toen voorgeschreven heeft, toepaste op de metingen die daar ook gebeurd waren, heeft men moeten concluderen dat de normen niet overschreden werden. Dus het rapport Tietgat is werkelijk toegepast, maar is wel toegepast is op de metingen die effectief dat het inderdaad gekend waren. Een dus er was geen probleem van op dat moment. Voortschrijdend inzicht, dat het makkelijk is nu vanuit de commissie nu naar het verleden te kijken en dan iedereen aan te duiden. Maar het verschil tussen 2017 en vandaag is natuurlijk niet zo lang. Hè. En ik begrijp niet waarom er op dat moment ook niet vanuit een soort van voorzorgsprincipe is gehandeld. En ik denk inderdaad, we hebben er niks aan als er nu een soort van spelletje Zwarte Pieten wordt gespeeld of wie dat er bevoegd is. Voor mij blijft gewoon het verhaal dat elke Vlaamse minister bezorgd zou moeten zijn over de bescherming van zijn burgers. En dus ik denk dat de burgers van Zwijndrecht er niks aan hebben dat u hen straks gaat vertellen dat de minister zijn rol niet heeft gespeeld, niet heeft gecommuniceerd, niks heeft gedaan, omdat het zo gezegd is. Misschien ook eens kijken naar de werking van de administraties. Want wat we geleerd hebben uit de anonieme getuigenissen van Pano, is dat die administraties... milieuadministraties om te beginnen onderbemand zijn en dat leidende ambtenaren wel eens instructies van kabinetten aanvaarden en dus gepolitiseerd zijn. Ja, absoluut. En ik u wist denk dat al een langer. Van de grote problemen zit het feit dat de politiek zich moeit met het handhavingsbeleid. Dat de politiek probeert druk uit te oefenen om bepaalde dossiers niet en andere wel uiteindelijk te behandelen en op te trainen. En dat is hetgene wat niet kan natuurlijk. Het is typisch Belgisch, kan ook alleen in dit land, heb ik de indruk. Ik denk dat de administratie onafhankelijk moet zijn. En heel dit soort van procedures onafhankelijk, los van de politiek, moet kunnen organiseren. En ook wat de sanctionering betreft, dat ook het gerecht daar een rol moet spelen, want ook die falen. Hè? En we hebben milieurechters nodig. We hebben rechters die gespecialiseerd zijn in familiezaken, in handelsrecht, in van alles en nog wat. Maar in milieurecht hebben we geen specialisten. Ik denk dat ook daar nood is aan een speciale milieurechters. Stond trouwens in het regeerakkoord, federaal regeerakkoord, maar is dat op de dag van vandaag, zelfs met de Groenen, ze zijn niet aanwezig, maar zelfs met de Groenen in de federale regering hebben we nog altijd geen meneer Van Dalen, moeten inderdaad die administraties gedepolitiseerd worden? Ik denk dat wij dat ook al langer vragen, hè, dat gebeurt. En ik denk dat in hoge mate... Hier kan het doen, hè? In hoge mate ook wel via examens en zo gebeurt. Misschien in de top, dat men daar dan toch wel wat politieke evenwichten nog hanteert. Vandaar ook, de ambtenaren moeten beslissen... Moeten we daar vanaf en kunnen we daar vanaf? Ik denk dat we daar in grote mate al vanaf zijn. Hè. Maar goed, ik wou nog even reageren op mevrouw Goeman, wat toch belangrijk is. Zij zegt... Er is maar een korte tijdspanne tussen 2017 en vandaag. Maar het is precies in 2018
dat die internationale normen voor PFOS maal 100 zijn gegaan, 100 keer strenger zijn gegaan. Dus het is inderdaad een kwestie van voortschrijdend inzicht. Wat die mail aan meneer Esterwijts was in 2018, hè? Ja, precies, maar het zit dus allemaal heel kort op elkaar. Dus hij had zich misschien wel kunnen informeren en wel kunnen reageren. Ja, ik weet nu niet. Ik zou zeggen, ik moet minister Weitz niet verdedigen. Hij is mans genoeg om dat zelf te doen. Maar ik kan me voorstellen dat je zegt, schoenmaker, blijf bij u leest. Dit zijn openbare werken. De administratie van de minister van Leefmilieu, OVAM, zegt inderdaad, zij lange tijd, er is geen humaan risico. En dat zijn toch de specialisten. Dat zijn de mensen die het zouden moeten weten. Ik denk dat je dan... als vakminister daar inderdaad best rekening mee. Mogen we al eens vooruitblikken naar het eindrapport? Dat is pas voor januari 2022, heb ik begrepen. Maar de vraag die onze collega Fabian Lefevre gesteld heeft in het filmpje, namelijk hoe hard of hoe zacht zal dat eindrapport worden? Moeten daar man en paard genoemd worden? Moeten daar verantwoordelijkheden uit volgen? Ja, dat denk ik wel. En dat zelfs ook, als het over minister gaat. Dat is de vaste ambitie ook van Hanna Zanaf, mijn collega en voorzitter van de PFOS-commissie. Ik denk dat we het er allemaal over eens zijn dat de onderste steen in dit dossier moet worden omgedraaid en dat duidelijk moet zijn wie op welk moment welke fout heeft gemaakt, niet gecommuniceerd heeft, niet geageerd heeft, zodat daar ook de nodige consequenties voor uw partij zat misschien natuurlijk makkelijker. GroenKop mogelijk in het vizier, CD&V zit in het vizier, N-VA zit voorlopig, valt de term vooruit, of SPA van vroeger niet. Ja, het zal misschien voor u makkelijker zijn om dat erdoor te doen, maar dat moet natuurlijk wel gestemd geraken. Ik heb in ieder geval bij het oprichten van de onderzoekscommissie grote eensgezindheid gehoord bij alle partijen dat het echt de bedoeling moet zijn in het belang van de gezondheid van onze burgers om te weten waar het is fout gelopen in heel dat PFOS-dossier. En ik reken erop dat dat sindsdien dus veranderd is. En dat er, zoals ik zei, geen politieke spelletjes gaan gespeeld worden op kap van de gezondheid van onze burgers. Bent u er gerust in dat Joke Schouwvliegen de dans kan ontspringen, om het zo te zeggen? Maar u doet hier een veronderstelling en u trekt opnieuw weer een conclusie voordat uiteindelijk de commissie haar werk gedaan heeft. Allee, dat stoort mij wel. Wij hebben inderdaad de intentie ten volle met de onderzoekscommissie om transparantie, volledige transparantie in het gehele verhaal te trekken en te brengen. En dat wil dus ook zeggen om geen voorbarige conclusies te trekken. U als ervaren rot, meneer De Winter, wat verwacht u? Maak u geen illusies. Ik zal u de conclusie voorspellen. Er zal niemand zijn verantwoordelijkheid nemen. Er zal niemand ontslag nemen. Want de coalitie die vandaag aan de macht is, is de coalitie die ook toen aan de macht was. Dus men zal met die meerderheid proberen om de zaak in de doofpot te steken en af te dekken. Maar ik vind, als zou blijken... U zit in de commissie, dus u kan zelf ook uw job doen. Even geduld. Als zou blijken uit de commissie of uit een gerechtelijk onderzoek dat een minister die vandaag nog zetelt, bijvoorbeeld minister Weitz, in deze geblunderd heeft en verantwoordelijk was voor de niet-communicatie, dat die minister wel zijn verantwoordelijkheid moet nemen en ontslag moet nemen. Meneer Van Dalen? Well, ik wou toch nog eens beklemtonen wat ook collega Romboud zei. Wij hebben van meet af aan gezegd dat wij de onderste steen boven wilden halen en absoluut transparant wilden zijn. Als dat voor Ben Weitz en dat is ook de reden waarom wij als meerderheid iemand uit de oppositie als voorzitter van die commissie hebben aangeduid. Men kan dus wat dat betreft zeker niets verwijten. Die zittingen zijn ook tot nu toe allemaal openbaar. Dus elke hoorzitting tot nu toe is openbaar. Elke Vlaming kan die volgen. Het kan natuurlijk zijn dat men op een bepaald moment toch mensen in besloten zitting hoort. Dat kan. Ja, die klokkenluiders bijvoorbeeld. Ik heb begrepen dat men daar ook beslist heeft om die niet anoniem te laten getuigen. Dat lijkt mij ook in een rechtszaak, want dat is het eigenlijk. Moet je mensen natuurlijk ook wel echt bij naam en toenaam kennen. Je hoeft dat niet bekend te maken. Maar... Dus dit is allemaal, denken wij, toch de juiste manier om dat aan te pakken. En nu spreken we over conclusies en doofpot. Ja, zover zijn we nog niet aan die conclusies. Eerst alle elementen. En doofpot, denk ik dat niemand daar belang bij heeft, zelfs om dat te doen. Wat is eigenlijk de beste manier om ook 3M te dwingen tot op zijn minst antwoorden? Ze worden in ieder geval opnieuw uitgenodigd in de commissie. Zal dat inderdaad maken? Ja, we gaan volhardend moeten zijn om blijven vragen dat zij ook al hun informatie aan ons bezorgen. Dat is natuurlijk het privilege van een onderzoekscommissie. Ja. En dan inderdaad is het ook aan het gerecht, want dan mogen we natuurlijk niet vergeten dat er daarnaast ook nog een gerechtszaak loopt. Om inderdaad zal misschien daar moeten gebeuren? Nee, ik denk dat de rol van de onderzoekscommissie is om te kijken ook naar politieke verantwoordelijkheid, zoals ik daarnet zei. Maar inderdaad, als het gaat over inbreuken op de milieuwetgeving, dan loopt daar een rechtszaak en ga ik ervan uit dat het gerecht daar ook zijn werk gaat doen. En de vraag is natuurlijk ook, was 3M vroeger misschien dan de politici op de hoogte van de schadelijkheid van die stoffen? Ze zijn gestopt met PFOS in 2002.
Als zij op de hoogte zouden zijn geweest, misschien nog voor de politici, voor de wetenschappers, dan zit daar misschien ook wel een punt. Ja. Belangrijke verantwoordelijkheid. Ja, belangrijk ook dat Jan Jambon, minister-president van die Vlaamse regering, morgen in zijn septemberverklaring ook iets zegt over PFOS. Wat de septemberverklaring met zich gaat meebrengen, dat zullen wij inderdaad morgen zien. Ik denk dat de Vlaamse regering heel duidelijk wel een signaal heeft gegeven. Dat ook zij heel duidelijk willen weten van wat is de toestand van de PFOS. Wat zijn de gevolgen? Hoe moeten we daar verder mee omgaan? Gezien er nu heel wat metingencampagnes en dergelijke ook lopen om echt ook de bevolking inderdaad duidelijkheid over een aantal zaken te kunnen verschaffen, ga ik ervan uit dat in het milieubeleidsluik, dat daar zeker ook een luik zal voorzien worden voor PFOS. Maar of ze morgen effectief de minister-president daar uitspraken over gaat... Waar zit u zo te lachen? Daar durf ik nog niet voorspellen. Ik verwacht er in ieder geval weinig van. Ik verwacht vooral... Van de hele septemberverklaring? Ja, eigenlijk, ik verwacht vooral veel meer van hetzelfde. Dat zullen we ook. In die zin, ja, nee. Ik denk, het verhaal van deze Vlaamse regering is trouwens ondertussen al bijna 10 jaar, en je ziet dat in het PFOS-verhaal ook steeds terugkomen, is dat als er bespaard moet worden, of als er geïnvesteerd wordt, dat dat vooral gebeurt in grote bedrijven. En als er bespaard moet worden, dat dat altijd is op kap van gewone Vlamingen. Dat hebben we wel gehoord. De kinderbijslag komt nu op tafel. Terwijl je gaat het zien, aan de subsidies voor grote bedrijven wordt er niet geraakt. We horen zeggen dat de begrotingsopmaak, dat eigenlijk een walk in the park is geworden. Ik was er niet bij, maar om toch de collega tegen te spreken dat alleen maar in de bedrijven geïnvesteerd wordt. Ja, we weten allemaal, Vlaamse Veerkracht, het Relance Plan, 4,3 miljard extra investeringen. Als je dan kijkt welke bedragen op die manier samenkomen, dat is 3 miljard voor scholenbouw, renovatie en nieuwe scholen, 8600 nieuwe sociale woningen, 4,5 miljard deze legislatuur. En waar gaat het geld 1 miljard voor klimaat en milieu, dus het gaat niet alleen over die bedrijven. Miljoen nieuwe fietsbanen, collega. Ja. Maar mogen we weten waar het geld gaat halen morgen? Want dat zullen we morgen van de ministers horen. Wij zijn even benieuwd als u. Toch. Hoeveel wordt er bespaard? Dat moet u toch intussen al weten. Wel, wij horen via de media dat er 1,8 miljoen inderdaad deficit is. En miljard. Dat men, miljard. En dat men in de loop van deze legislatuur daar de helft van goed maakt. Maar u werd niet gebeld met Matthias Diependaal om eens te checken. Ik heb hem wel gebeld. Ik heb hem wel gebeld, ja. Meneer Winter. Maar ik stel vast dat men zeer eenzijdig communiceert. Hè. We hebben gisteren mogen vernemen dat men niet gaat raken aan de jobbonus en de dienstenchecks. Ja. Maar men vertelt men niet hoe men wel gaat besparen. En ik denk dat we dat al weten. We hebben de woonbonus, die uiteindelijk afgeschaft is. Dat heeft de Vlaming 500 miljoen euro gekost. En ik denk, wat nu komt, en die vraag zou ik willen stellen aan de dame en heer van de meerderheid, de kilometerheffing. Ik ben er bijna van overtuigd dat dat het wondermiddel is dat zal worden ingezet. Wacht, mevrouw. Ik weet dat het vervelend is. Dat zal worden ingezet om uiteindelijk de schatkist in Vlaanderen te vullen. Kunt je hier en vandaag... Met de hand op het hart, meneer Van Dalen. U als fractieleider van de N-VA zeggen... Nee, er komt geen kilometerheffing in Vlaanderen. Nou, dat ga ik uiteraard niet doen. Waarom? Voilà. Omdat elk thema wat hier nu de laatste dagen in de pers is aan bod is geweest... Ja, dit is het voorrecht van het parlement voor morgen. Wij zouden zeer kwaad zijn als parlementsleden als de ministers nu al zouden communiceren. Er is niet over de jobbonus en de dienstenchecks gecommuniceerd. Het zou dus ook... Minister van die regering heeft dat schot voor de boeg wel gelost in de krant. Tuurlijk, het staat erin. Dat is dan verantwoordelijkheid van anderen. Ik denk dat wij als parlementsleden zeer ontstemd zouden zijn als de regering voor haar beurt zou praten. En dus de regering zou waarschijnlijk ook ontstemd zijn als wij als parlementsleden voor onze beurt zouden praten. Maar iets anders, uw partij heeft die kilometerheffing aan de kant geschoven bij gebrek aan draagvlak. De Vlaamse werkgevers hebben u unaniem gevraagd van maak die slimme kilometerheffing. Dat is misschien uw draagvlak. Och ja, de werkgevers die zeggen soms dingen die we leuk vinden en soms dingen die wij niet leuk vinden. En dit is er een wat u niet leuk vindt? Ik ga mijn eigen voorkeur daar niet over... Maar zullen we toch nog maar eens over dat van mevrouw Goeman ook al aankaarten, mevrouw Rombouts? Dat wordt ook gezegd. Hè. Het kindergeld zal maar met 1% geïndexeerd worden. CD&V en het gezin is meestal toch een directe, korte lijn. Kan er inderdaad geschrapt worden in dat kinderbudget? Ja, ik vind het eigenlijk een heel ambetant debat om te moeten voeren als ik eigenlijk zelfs niet weet wat het inderdaad... Maar zou je dat een goed voorstel vinden? Als er effectief de begrotingsvoorstellen uit de regering nog niet zijn gebracht, om dan hier wel speculatief over een aantal zaken te moeten uitspraken. Zou je dat een goed voorstel vinden? Ik denk dat het heel duidelijk is dat de afgelopen jaren niet enkel in stenen, maar ook heel duidelijk in gezondheidszorg is geïnvesteerd. Bijzonder veel. En ik denk trouwens de toestand waar we in zitten vanuit corona, dat we inderdaad allen ook hopelijk heel goed aanvoelen dat dat nodig is, dat we voldoende blijven investeren in die gezondheidszorg. Eveneens wat betreft
ondersteuning naar gezins toe, ondersteuning naar opvoeding toe. Ook dat is, weet u, heel duidelijk een strijdpunt van onze partij, om daar heel scherp en voldoende op te blijven inzetten. Wat effectief de besparing zou... Dus niet korten op die kinderbijslag. Maar korten, ik weet niet wat er vandaag gekort gaat worden dat, op kinderbijslag. Dan zegt u geen goed idee. Ik stel altijd vast... Ik weet niet, ik moet geen voorafnames doen in een debat waar ik de effectieve feiten niet weet. Ik weiger dat te doen, want dat is burgerszaken, dingen voorleggen. Voor ons zit er een parlementslid en een fractieleider van een meerderheidspartij, CD&V en N-VA, die ons komen zeggen, we weten het niet. We weten niet wat onze regering morgen gaat vertellen. Waarom zijt je dan parlementslid? Maar zouden wij het functioneert debat... Het is het voorrecht van de regering om dat morgen aan het parlement mee te delen. Het is niet aan ons om hier allerlei verhaaltjes te gaan vertellen. Jan Bon, dat is de Robin Hood van den Aldi. Hij communiceert over het feit dat die dienstenchecks niet gaan verhogen. Hij communiceert over de jobkorting. 50 euro, dat gaat over 50 euro, hè, mensen. 50 euro per jaar. Daar communiceert hij over. En de rest mogen we niet weten. Wat er gaat bespaard worden, dat mogen we niet weten. U zit daar wel op de kilometerheffing invoeren, mogen we niet weten. Meneer De Winter niet, maar u zit daar wel op te wachten. Voor ons is wat er vandaag moet gebeuren vooral slimme investeringen. En wij zijn heel bang dat dat niet gaat gebeuren. Neem nu de energiefactuur. Het is nog nooit zo hoog geweest. Dus wij verwachten dat er wat er in die begroting staat morgen een plan is om de energiefactuur... Maar dan moet u misschien ook eens naar het federale niveau kijken, collega. Je gaat zien dat er niet geraakt wordt aan de torenhoge energiesubsidies voor multinationals, die de voorbije jaren zijn verviervoudigd, maar dat er niks zal zijn om de energiefactuur van gewone Vlamingen te verlagen. We moeten afronden en we moeten uiteraard ook afwachten morgen. Wat morgen Jan Bon allemaal presenteert in zijn septemberverklaring. In elk geval bedankt. Dank je wel. Dag allemaal, een fijne zondag vanuit het mooie Gent. Volgende week kom ik nog de 7e dag om al jullie vragen te beantwoorden. Dus laat maar komen. Als er problemen zijn, denk maar aan heel het zonnepaneelarrest, denk maar aan waterproblematiek. We willen niet meer bouwen in gebieden waarvan dat we nu al weten dat er een overstromingsrisico is. Denk maar aan stikstof. Zo'n grote gascentrale, dat geen goed idee is, dat lijkt mij de logica zelf. Ja, ik doe mijn werk. Europa zegt, de ambitie moet veel hoger zijn. Ja, mensen, het moet allemaal haalbaar en betaalbaar zijn. Als je een vervuiling tegenkomt, dat je dat dan gaat uitzoeken wat dat er aan de hand is. En dat is dan ook 3M die verplichtingen heeft. Ik doe gewoon mijn werk. Het feit dat we meer natuur nodig hebben. Wat doen we dan met de wolven die dan nog komen? Allee, ik weet het niet, maar ik denk niet dat er een douanepost is. Hè? Ik doe gewoon mijn job wat de Vlamingen eigenlijk van mij verwachten. Weer te veel gezopen gisteren. Ai, ik heb geen... Ik zeg, meneer, ik heb hier nog wat eenzaamheid liggen. Waar moet dat? En hij zegt... Ja, is het met of zonder Instagram-filter? Bam, bam! Ja, en hier zit ze dan, Nele Bouwens. Vrijdag première van de cabaretvoorstelling. Die heet Een cabaretvoorstelling van Nele Bouwens. Voilà, heel simpel. Heel simpel. Dat gaat dus volledig over jou. Ja, ik wou dat nu eens aan het grote publiek laten weten dat Nele Bouwens cabaret maakt en dat cabaret Nele Bouwens is. En vandaar de eenvoudige titel. Ja, dat Nele Bouwens cabaret maakt is iets anders dan dat cabaret gelijk is aan Nele Bouwens. Ja, dat is waar. Ja. Maar het is 100% cabaret en in Vlaanderen nog niet zo heel bekend. En zeker niet onder de vrouwen. Ja. En vandaar dat ik sta te popelen om na een lange periode terug op te treden met een verhaal waar al die facetten dat we dan cabaret noemen, dat daarin zit. Hè. Humor, verhaal, theater, muziek, dans, al die disciplines samen maken een vertelling, maken een ontroerende en grappige voorstelling. Maar je zegt het inderdaad, er zijn niet zo gek veel vrouwen die aan cabaret doen. In Nederland heb je wat meer die traditie. We kennen allemaal, denk ik wel, Brigitte Kaandorp, Claudia de Breij, iets jongere generatie. Ja.
Hoe komt dat, dat vrouwen en humor dat minder zijn weg lijkt te vinden? Wel, ik denk dat stand-up bij de vrouwen dat nu echt volop aan het groeien is. Maar als cabaretier, ja, een verhaal maken met al die disciplines daartussen, dat nog niet zo heel veel... Dat vrouwen dat misschien minder durven om alleen op dat podium te gaan staan, om al die zaken te mengen eigenlijk tot een verhaal. Ik weet het niet. Misschien is het angst, misschien is het dat we nog niet zo die traditie hebben. Misschien moet het meer gestuurd worden vanuit de opleidingen, nog meer makers, nog meer solo. Maar alhoewel, er kunnen er nooit heel veel zijn. Hè. Want je maakt wel een onderscheid, hoor ik, tussen stand-up en cabaret. Ja, cabaret is voor mij meer een verhaal brengen, een mengvorm van theater, muziek, poëzie. En hoe persoonlijk moet het zijn? Is het ook misschien dat? Je moet jezelf durven te kijk zetten. Je hebt ook in jouw vorige voorstellingen heel openlijk verteld over jouw kindermens. Ja. Ja, dat zijn dingen die heel dicht komen. Ja. Ja, dat is denk ik eigen aan de shows die ik dan maak, of eigen aan Nele Bouwens, is dat die shows eigenlijk heel persoonlijk zijn. Dus 2 jaar dat ik werk aan een show en dan zit ik op een bankje of zo in dat makersproces en dan kijk ik wat er rondom mij gebeurt of iets ontroert mij of ik lees iets dat mij ontroert en van daaruit vertrek ik dan iets. En wat is het nu dan geworden? Wel, nu is het een verhaal geworden dat ik had gelezen bij Sam de Grave. En Sam de Grave heeft de tekst geschreven samen met Raf Walschaerts en met mij. Mm-hmm. Raf Walschaerts van Comico. Ja, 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 ja. En twee mannen. Dus, ja, twee mannen, maar heel veel vrouwelijke trekjes. Heel lieve mannen, dat wel. Het is een verhaal dat hij had geschreven over gaan winkelen met het hondje van de buren en dan belanden aan de ingang van de supermarkt. Daar zit een bedelares en dan heel die vooroordelen dat wij hebben als we een bedelares aan de ingang zien van de supermarkt. Van, ja, wat gaat hij doen met dat hondje? Gaat hij met een hond? Wat gaat hij doen met een hond en bedelaars? Sowieso, moet die hier zitten aan de ingang? Moeten we die geld geven? Ik heb er gisteren nog maar ene gegeven. Geld gegeven aan de lichten in Brussel. En heel dat soort vooroordelen komt eigenlijk aan bod in het verhaal. En dat dan grappig maken, dat is een uitdaging. Ja, dat is, en daartussen dan nog actueel zijn met hedendaagse thema's zoals eenzaamheid of rusthuizen of politiek vergelijken met het gezelschapsspel Twister. Ik heb het hier graag eens gezien. Dat komt er allemaal tussen. En dan nog muziek. Hè. Muziek is heel belangrijk in mijn shows. Grappige muziek, ontroerende muziek. Over muziek gesproken. Ja. Je hebt ons iets aangedaan. Gisteren de hele dag lang. Een oorworm. Een oorworm. En eigenlijk vanmorgen ook nog. Want mensen kunnen jou natuurlijk ook kennen van iets uit 2005. Hallo, Kevin, hallo. Ja, nu zit ik er ook mee in mijn hoofd. Bedankt. Amai, ja. Fantastisch, hè. Ja, fantastisch. Ja, dat is echt een heel toffe periode geweest. Hè? Maar het is de oude Nele Bouwens. Ja. Nu ben ik voor cabaretier. Kan dat niet gecombineerd worden? Jawel, maar dat is gewoon, daar is een stop op gezet op dat project. En dan zijn we allemaal onze eigen weg gegaan. Ja, want we zagen Tine Embrechts, Carlijne Sillen. Ja, maar dat zijn madammen die ik regelmatig tegenkom. Hè. Ik ben met Tine Embrechts ook nog aan het werken in Jukebox. Dat is een ander project. Gaan we het nog dat over hebben? Ja. Dit gaat eigenlijk nergens over, hè? Schitterende nonsens. Ja, schitterende nonsens in mijn show ook, maar iets meer ontroering, iets meer over de tijd waarin we leven. Het gevoel, want je zegt, daar zijn de stoppen. Wij hadden altijd het gevoel van, god ja, vroeger had je wel meer van dat soort absurde humor. Je had het Leugenpaleis, het Peulengaleis, al die dingen. Yeah. Het lijkt allemaal, niet alleen bij jou, maar tout court, in het humorland, als ik het breder kan trekken dan cabaret, allemaal terug wat geëngageerder, wat ernstig, wat persoonlijker. Pas op, mijn shows zitten ook vol nonsens, hoor. Het is niet... Het is wel... Ja, ik denk dat het ook te maken heeft met een tijd waarin dat we nu leven. En ook na corona. Ik maak hedendaagse shows. Dus ja, ik heb een kutperiode achter de rug. Dus ja, dat is raar om als cabaretier daar ook niet over te vertellen. Of natuurlijk komt die eenzaamheid aan bod. Of zijn er meer thema's die dan raken of zo. Maar... Ja, ik ben een grote voorstander van al die nonsens. Dat mag allemaal terugkomen. Misschien heeft het ook te maken dat we misschien niet met alles niet meer mogen lachen. Ja, is dat iets waar je inderdaad op let meer en meer? Van, ik ga dat niet benoemen of ik laat dit onderwerp toch maar links liggen, want het Het is eigenlijk de eerste show waar ik het mij eigenlijk niet meer aantrek. Dus ik kruip echt in het hoofd van de mensen. Ik spreek uit wat ze denken. Hele Bouwens is niet woke geworden. Nee.
Dus, maar is dat inderdaad iets dat je merkt, misschien bij collega's, dat een remmende factor is? Ja, toch wel. Hè. We moeten veel meer opletten wat we zeggen. Ik vind dat eigenlijk spijtig, want als comedian... Spijtig, ja. Als comedienne zouden dat eigenlijk je niet moeten aantrekken. Of is het goed om gevoelig te zijn voor bepaalde gevoeligheden? Het is altijd goed om gevoelig te zijn voor die gevoeligheden, maar... Ik zou terug willen dat het terug allemaal mag gezegd worden. Ja. Of dat nu in is of niet, of wat maakt het uit? Maar als cabaretier leg ik mij niet meer graag die restricties op. Dus deze show zeg ik het ook. Ik vind dat er met alles mag gelachen worden. En heb je al reacties gehad? Want je hebt al, het moet première nog zijn vrijdag, maar je hebt al getry-out. Merk je dat mensen daar ook gevoeliger op reageren? Nee, ze zeggen nu van, het is een hardere show. Het is een hardere realiteit dat je durft aankaarten. En het is gedurfder. Dus, maar ik maak nooit chockerend cabaret. Hè. Het is altijd voor een heel breed publiek. Altijd, uiteindelijk ga je wel met een goed gevoel naar huis. Ja, dat is de bedoeling. Je moet een beetje om te lachen blijven. Ook een humoristische show blijven. En ik denk het wel. De mensen gaan wel met een goed gevoel naar buiten. Je had het al over Jukebox. Hè? Theatershow, muziekshow met covers van klassiekers. Ja. Je gaat daarmee weer op tournee. Voor mensen die het mochten vergeten zijn, gaan we het eerst nog eens laten zien. Oké. Paradiso met je palmenstrand. Ach, die tijd vergeet ik niet. S'avonds als het kampvuur brandt, wanneer de paarden grazend in de prairie staan. Ook dat was confronterend. Oh, nu zeker. Oh my, dat is zo grappig om ons al die jaren terug. Zo, dat is 20 jaar geleden. Ja, inderdaad. Dat was wel een waanzinnig succes. Hè? Ja, nu nog altijd. Hè. De mensen vinden dat geweldig, hè, om uit 100 Nederlandstalige liedjes te kunnen kiezen wat ze willen horen op de avond zelf. Ja. En ook een nummer van Wim de Kranen. Wel, ja. We hadden het hier over die tournee van Hier laat ik je los, Wim. Ja, ja. Maar jij zingt ook iets van Wim de Kranen. Nee, het is Tine Embrechts die met Lucas het lied zingt Mensen van 18. Een heel mooi lied dat gezongen is geweest met De La Bossiers. Ja. Ja. Ik vind dat geweldig. Maar sowieso, het Vlaamse lied komt ook in mijn shows altijd terug. Nu is er ook een lied van Anne Christie terug. Het is altijd zo wel iets dat ik doe met het Vlaamse repertoire. Maar ik maak daar dan een parodie op. Of ik weef het doorheen een scène. Of het komt altijd wel terug in mijn werk. Ja. Dat was de bedoeling dat het in 2020 ging toeren. Ja. Ja. Je zei het zelf al, om jouw woorden te citeren, het was een kutjaar. Ja, het was dat was er tussen gekomen, maar dit staat wel nog op de agenda, toch? Ja, die geannuleerde concerten, die gaan wij terug inhalen vanaf 22, dus februari, denk ik, 22. Maar eerst ga ik dit spelen, ja. Want ik ga losbarsten op een podium en ik heb daar heel veel goesting in. Is dat waar? Het echt staan popelen om COVID pas of niet, dat trek je niks van aan. Nee, ik vind dat iedereen het recht heeft om te mogen komen kijken. Dit is eigenlijk wel een oproep naar de mensen om terug massaal naar de theaters te komen. Nu het weer kan, inderdaad. Ja. Voilà. Dankjewel. En zo komt inderdaad alles samen. Hè. Wim de Kranen dan in Jukebox, maar eerst helemaal los en loos gaan. Hè. De cabaretvoorstelling van Nele Bouw is nu vrijdag in Aalstan op tournee. Er zijn nog kaartjes, heb ik begrepen. En dan dus dat liedjesprogramma Jukebox. Dat is nog tot begin volgend jaar wachten. Dat is dan misschien weer iets voor onder de kerstboom. Ja, en op onze volgende voorstelling is het niet meer zo lang wachten. Zondag 3 oktober zijn we er weer. Met dan Vlaams minister Zuhal Demir en u, samen met uw vragen. En u hebt het al twee keer gezien. U kunt ze doorsturen naar dezevendedag@1.be. Vergeet er ook niet je telefoonnummer bij te vermelden. Ja, en daarmee zijn wij rond tijd nu voor het journaal Het WK. En ook de exit van onze eerste gasten, Petra de Sutter en Vincent van Quickenborne. Ciao. U gaat straks naar de koers, maar u niet. De vrouwen naar de koers, de mannen naar huis. Dat is prachtig. Dat is een seksistische uitspraak. Ik mag naar de communie, ik had dat beloofd. Eén ding is zeker, jullie gaan niet samen naar Leuven, dus jullie kunnen in de auto niet verder kibbelen. Nee. Kibbelen heb ik niet gedaan, denk ik. Nee, niet aan tafel, maar ik dacht misschien gebeurt dat dan wel achter de schermen. En misschien soms eens samen gaan fietsen in de Vlaamse Ardennen. Ja, wel, ik nodig u uit. Ja, ik wil dat rustig doen, maar ik ben geen aan het fietsen.
We willen lopen. Lopen hoeft niet. Wandelen naar de exit kan wel. En die is langs daar. Bedankt, hè. Dag. Dag.